Goed, heren. De kerkklok van de plek waar ik woon zegt mij dat het 19:30 is. Dus en ik luister altijd naar de kerkklok. Mijn naam is Gert de Nutte. Ik ben coördinator van het Humanistisch Verbond. En ik heet u alle van harte welkom op deze laatste gespreksavond in een reeks van 3 over economie en economie in transitie. Ik herhaal graag nog eens dat deze gesprekken georganiseerd worden door 3 partners. Het Humanistisch Verbond, de groep rond de verklaring van 30 november. En welke dag is het vandaag? En het community- en mediaplatform Restory. Zoals gebruikelijk, en vooral ook voor wie er de vorige keer niet bij was, herhaal ik toch nog eventjes de praktische afspraken voor de Zoom-sessie, dit om alles keurig te laten verlopen. Een overzichtje. Bij het binnenkomen, dat heeft u gemerkt, staat uw microfoon af en is het beeld van uzelf niet zichtbaar. We vragen u ook om dat te houden om eventuele storingen zoveel mogelijk te vermijden. De activiteit wordt opgenomen en die wordt na afloop ter beschikking gesteld van alle deelnemers en eventueel ook van andere geïnteresseerden. Dat gebeurt via een link. Na afloop van het panelgesprek, dat weet u inmiddels als u er de vorige keer ook bij was, is er tijd voor een beperkt aantal vragen uit het publiek. En zoals gebruikelijk worden alle vragen via de chatfunctie gesteld. De moderator van de chat maakt een keuze uit de vragen en geeft dan de vraag door aan het panel. We verontschuldigen ons daarbij bij voorbaat dat mogelijk niet alle vragen of alle opmerkingen aan bod zullen kunnen komen. We willen u ook zoals altijd vragen om die chat alleen te gebruiken voor het stellen van vragen of het delen van relevante informatie. En dus niet om gesprekken of discussies in de marge te voeren. Op die manier blijft de chat ook overzichtelijk en kunnen de vragen ook makkelijker gerespecteerd worden. We vragen u eveneens om per persoon uw vragen in aantal te beperken, zodat we toch wel meerdere mensen aan bod kunnen laten komen. Tot zover de Zoom-afspraken. Zoals gezegd, dames en heren, is dit het derde en het laatste gesprek in een reeks van 3. Een reeks waarin we proberen om een kritische stand van zaken op te maken van de manier waarop ons geglobaliseerde economische systeem vandaag werkt. Of misschien ook wel niet werkt, of nog, alleen voor sommigen werkt. En dat bovendien, en dit al vele decennia lang, ook heel wat schade berokkent voor de mens en voor onze planeet. Tijdens het eerste debat namen we dat heersende economische paradigma dat voornamelijk gericht is op groei en maximalisatie van winst, kritisch, maar ook met de nodige nuance onder de loep. Tijdens het tweede debat richten we onze blik op, zoals bleek, best wel diverse mogelijke alternatieven voor dit model. Vandaag zullen we het hebben over mogelijke manieren, pistes of trajecten die gehanteerd worden. Dan mag ik even vragen aan wie zijn micro opstaat om die micro even af te zetten. Dankjewel. Vandaag zullen we het dus hebben over mogelijke manieren, pistes of trajecten die gehanteerd of gevolgd zouden kunnen worden om daadwerkelijk een omschakeling te bewerkstelligen naar een humaner, socialer en ecologisch systeem. Maar vooraleer we het woord geven aan ons panel, laat ik eerst nog even naar goede traditie Hans Claus op u los, die bij wijze van inleiding het debat situeert in het bredere kader van een radicaal andere visie op mensen en samenleving. Een visie die werd uitgekristalliseerd in de zogenaamde verklaring van 30 november. Daarna zal Geert de Grande, en Geert is journalist bij Restory, ook zoals de vorige keren het gesprek met onze panelleden van vandaag modereren. Na het panelgesprek voorzien we nog een kwartiertje voor uw eventuele vragen, die u zoals gezegd kunt stellen via de chat. En we sluiten de avond af rond 21:15. Ik geef nu graag het woord aan Hans Claus. Ik stel hem nog eens voor, ongetwijfeld ten overvloede. Hans is directeur van de gevangenis van Oudenaarde en is al vele jaren een onvermoeibaar pleitbezorger van kleinschalige detentiehuizen, die gericht zijn op een humane behandeling van gedetineerden en op hun reïntegratie in de samenleving. Hans is een overtuigd transitiedenker en hij is ook een gepassioneerd en een veelzijdig kunstenaar. Hans, over naar jou. Ja, goedenavond. In tegenstelling tot de vorige keer heb ik je geen tekstje voorbereid. Dus ik verkeer in feeststemming. Dus het is vandaag de tweede verjaardag van de verklaring van 30 november. Hè. En blij te zien dat er hier vanavond toch een pak mensen aanwezig zijn. Die mensen van het eerste uur kunnen genoemd worden. Die aanwezig waren op de avond waar wij geland zijn in de 6 krijtlijnen. Van de verklaring. Die verklaring, die gesprekken, die debatten daar rond, de aanleiding daartoe was eigenlijk was tweeërlei. Enerzijds de uitputting van de mens, zeg maar, die we toch vaststellen. Hè.
Aan allerlei indicatoren kunnen we dat zien. Maar ook de uitputting van de aarde, die twee dingen gaan blijkbaar een beetje hand in hand. Hè. In deze debattenreeks hebben we ons dus eigenlijk gebogen over het menselijk handelen dat de aanleiding is tot al dat ongenoegen, tot al dat onbehagen en tot al die calamiteiten eigenlijk, die op ons afkomen. Hè. En in het eerste debat, zoals Gert gezegd heeft, hebben we dus eigenlijk de economie of het economisch systeem, zoals we dat kennen, een keer op de operatietafel gelegd nog. Hè. Ik herinner mij uit dat debat toch een redelijk grote openheid. Hè. Ook van de kant waar we het eigenlijk niet verwachten om een aantal gebeitelde economische grootheden, zoals bruto binnenlands product, zoals banken en geld, toch in vraag te durven stellen. Dus ik vind dat er toch redelijk van langs toe meer opening komt om die dingen een keer open te krikken en van een andere kant te bekijken. En in het tweede debat, de vorige keer, was ik ook verbaasd om te zien hoeveel mensen dat er bezig zijn met andere economische systemen uit te denken. Ik denk dat we vanavond het moeilijkste debat hebben. Hè? Want dat gaat over hoe ga je van het ene naar het andere. Dat is de vraag die ons verklaart, dus ook dikwijls voor de voeten geworpen wordt natuurlijk. Hè? Want ze kunnen ons gemakkelijk wegzetten als dromers. Hè? Zes krijtlijnen voor een leefbare samenleving, allemaal goed dat wel. Hè? Maar hoe ga je van het ene naar het andere? Dus kun je feitelijk naar het ene naar het andere gaan? Kan je dus eigenlijk van een koloniserende mens, hè, want ik vertrek toch, de verklaring vertrekt ook vanuit de visie, van op de maan naar de aarde kijkende, hè, en naar de altijd maar toenemende expansie van de menselijke soort, hè, waarbij dat ze dus eigenlijk al andere soorten koloniseert. Hè. Kunt je van zo'n koloniserende mens naar een harmonieuze mens gaan? Hè? Dus kan die mens eigenlijk wel veranderen? Ik denk dat dat ook een beetje de vraag is die in het centrum van het debat van vanavond staat. We weten dat een mens een uitgesproken sociaal wezen is. En dat zijn sociale constructen, en dat is bijvoorbeeld ook het construct van de economie, tot nu toe toch is opgebouwd rond die kolonisering, rond het opdringen van zijn eigen soort aan de rest van de wereld. Inleidend vind ik dat er toch zeker van hoop zijn. Eerst en vooral, er zijn in alle culturen al wijzen geweest, hè, die de hoogmoed en de onderdrukking aan de kaak gesteld hebben en die de weg gewezen hebben naar geluk en naar bescheidenheid. Dus dat is één zaak. Hè. En persoonlijk heb ik dat zelf ook ondervonden, hè, door in 35 jaar in dat hoekje van de samenleving de gevangenis te leven, hè, dat eigenlijk een vastgekoekte penitentiaire praktijk, want dat is het toch wel, hè, toch geleidelijk aan kan losgevrikt worden. Hè, door er een andere logica op los te laten, die je bij elke nieuwe crisis opnieuw herhaalt en massaler herhaalt. Dat is een ervaring die ik persoonlijk heb, waardoor ik dus ook hoopvol gestemd ben. Hè. Maar misschien geef ik nu al te veel antwoorden in één keer. Geert zal wel enkele breinkrakende vragen in petto hebben voor het panel van vanavond. En dat zijn stuk voor stuk mensen die graag zouden hebben, denk ik, dat de mensheid het roer omgooit. En die ook ideeën hebben, hè, over hoe dat ze dat zouden doen. En ik denk dat het nuttig is om die ideeën nu een keer naast elkaar te leggen en misschien over elkaar te leggen, wie weet. Een goed debat toegewenst aan iedereen. Geert, ik geef aan u het woord als onze professionele moderator. Dank u wel, Hans. Goedenavond ook van mijn kant aan iedereen. Mijn naam is Geert de Grande. Samen met Micha Verheijden hebben wij ReStory opgericht, een platform dat denkers en doeners aan het woord laat die nieuwe wegen openen in economie, onderwijs en samenleving. Micha en ik en Hans hebben vandaag ook het genoegen gehad ons opiniestuk in KNAK te zien verschijnen. En daarin verwijzen wij eigenlijk ook naar de twee vorige debatavonden die dus georganiseerd werden door ReStory
het Humanistisch Verbond en de verklaring van 30 november. En waarin we dus ook zeggen, wat Hans daarnet zegt, er zijn tekenen van hoop, denken wij, voor een transitie naar een andere samenleving. Trouwens, op dit eigenste moment, heb ik gezien, wordt ook door VDK Bank een debatavond georganiseerd die een beetje ook rond de nieuwe economie draait. Heel eigenaardig. Ik denk dat een paar jaar geleden ondenkbaar was dat die insteek door een bank zou genomen worden. Goed, zoals bij elk debat wil ik, en zoals dat ook als dat offline georganiseerd wordt, gebeurt, dus vragen in de eerste plaats aan onze vier sprekers, die ik hartelijk wil bedanken voor hun deelname, om hun microfoon aan te zetten en zichzelf even voor te stellen. Mag ik met jou beginnen, Rick? We horen je niet. Rick? Rick, we horen je niet. Rick is niet gemute, hoor, voor alle duidelijkheid. Even kijken. Kunnen we even wachten? Dan misschien even Dirk dan eerst. Ja, goedenavond. Fijn dat ik er kan bij zijn als spreker. Ik ben Dirk Holemans, coördinator van de denktank OIKOS, denktank voor sociaal-ecologische verandering. En ik doe daarnaast ook onderzoek aan de Universiteit Antwerpen over commons, burgerinitiatieven. En ik focus mij op energiecoöperaties. Dank u wel, Hans. Ik ben Hans van Haasbroek. Ik ben ambtenaar bij de FOD Financiën, bij de dienst fraudebestrijding. En ik ben jurist, specialisatiaat fiscaliteit en ook bij Vledig gestudeerd, maar ik heb gekozen om niet vazal te worden van het kapitaal, maar civil servant. En ik heb al meerdere artikels gepubliceerd op internet over de multibronnenbenadering. Oké, maar daar zullen we het zeker straks opnieuw over hebben. Charles dan? Ja, goedenavond. Mijn naam is Charles Leclerc. Ik ben, zoals men zegt, ondernemer. Ik ben eigenaar van de brouwerij Anker in Mechelen. Maar los of daarnaast heb ik mij een jaar of 2-3 geleden geoorloofd om eens een bepaalde denkoefening te maken die ik vertaald heb in wat men verisme noemt en waar bepaalde ideeën zijn rond het zoeken of het begrijpen waarom men uiteindelijk toch niet tot een eenvoudige, eerlijke samenleving kan komen. Oké, dank u wel. Gert, ik weet niet of het probleem met de microfoon van Rick ondertussen opgelost is. Ik zie dat Rick eventjes verdwenen is. Hij is momenteel niet aanwezig in onze virtuele kamer. Ik neem aan dat hij zelfs wel terug zal inloggen. Ik zal het... Hallo, daar is Rick. Daar is hij. Ik denk dat het probleem opgelost is. Ja, we horen jou nu. Oké. Ik ben Rick Pinkston. Ik ben mijn halve leven prof geweest antropologie aan de Universiteit van Gent. En toch wel geprobeerd om vrij intensief met één, en als u de migranten erbij neemt, met een paar andere culturen om te gaan, om te proberen begrijpen hoe zij in elkaar zitten, hoe zij het leven opvatten. Dat betekent qua kennis, maar vooral ook qua zingeving, zal ik maar zeggen, van wat is een waardig leven, wat is een goed leven en hoe kun je al of niet omgaan met niet verschil, dat wil zeggen de wij-zij, tegenstelling, maar met diversiteit. Dat wil zeggen, we zijn allemaal hetzelfde, maar met lichte verschillende tintjes. Dat is een moeilijke zaak, vooral voor Westerlingen, niet alleen voor Westerlingen, ook voor, denk vele fundamentalisten in de wereld.
Maar dat is een zaak waar we waarschijnlijk zullen aan moeten, allemaal samen, als er in de toekomst nog een leefbare wereld zou kunnen zijn. Misschien dan als introductie. Oké, dank u wel. Komen we daar zeker ook nog op terug, want het valt ook natuurlijk weer in dit panelgesprek op dat wij louter mannelijke sprekers hebben en een beetje van dezelfde generatie ook allemaal. Dus misschien is daar ook nog wel wat aan te doen. Ik zou willen beginnen eigenlijk met een vraagje om jullie te vragen. Om kort even te schetsen wat jullie als de essentie zien in die transitie naar een andere economie. Hans heeft het in de inleiding gehad over het feit dat er nogal consensus was over het feit dat er veel moet veranderen. In het tweede debat hebben we ook wel gezien dat er gepleit wordt voor verschillende andere systemen. Nu, los daarvan zou mijn eerste vraag aan jullie dus zijn wat jullie eigenlijk kernachtig als de essentie zouden willen bestempelen om naar die transitie te kunnen gaan. Mag ik met jou beginnen, Dirk? Zeker. En ik ga misschien meteen met de deur in huis vallen. Ik heb recent met een collega en nog een activiste een boekje geschreven. Voor wie willen we zorgen? En ik ga vanavond mij inspireren over wat ik daar heb geschreven. Ik ben een systeemdenker en een van de opvallendste, zeg maar, dingen dat ik heb geleerd van systeemdenkers is dat als we denken aan een systeem, dan gaat het dikwijls over structuren van dat systeem, mechanismen. Maar Donella Meadows, een van de auteurs van het eerste rapport van de Club van Rome, grondlegger, een van de grondleggers van systeemdenken, heeft eigenlijk goed aangetoond dat als je een systeem grondig wil veranderen, dan moet je eigenlijk het hebben over de onderliggende waarden en de onderliggende ideeën. En ze heeft dat heel treffend samengevat in de zin van we praten niet over wat we zien waarover we praten. Dus ik denk dat het cruciaal is om andere verhalen te vertellen en andere concepten en andere... en daarbij centraal, ook in het boekje dat ik heb geschreven, staat het belang van een zorgethiek. Het is een paradox, denk ik, van deze laatste 2 jaar. Iedereen heeft het over zorg met corona, nog niet zo lang geleden. Waar we elke avond aan het applaudisseren, aan het klappen voor de zorg. En dan zagen we het verband tussen het kappen van bossen in Brazilië en het coronavirus. Maar ondertussen zijn we nog niet zo lang verder. Er wordt niet meer geklapt en de bossen worden nog altijd gekapt. Dus mijn conclusie is eigenlijk dat we in een zorgvijandige samenleving leven. En dus het uitgangspunt voor mij voor een nieuwe economie is eigenlijk een zorgethiek die erop neerkomt van alles wat we doen moet er eigenlijk toe leiden dat we de aarde behouden, herstellen, onderhouden, zodanig dat we met z'n allen een goed leven in kunnen leiden. Dat klinkt theoretisch, maar ik kan daar zeker straks nog verder op doorgaan, want je kan dat onmiddellijk zeer hard maken als je het hebt over hoe we dan de economie anders moeten organiseren. Oké. Ik onthoud ook iets wat je zegt, dat je het moet zien om er over te spreken. Dat doet mij denken aan een uitspraak van een Nederlander die wel eens als een grote filosoof wordt gezien, maar die eigenlijk vooral bekendheid genoot als voetballer, namelijk Johan Cruijff. En die zei ooit, je gaat het pas zien als je het doorhebt. Ik denk dat dat aansluit bij wat jij daarnet vertelt. Charles, wat is voor jou de essentie op weg naar die transformatie? Essentie, denk ik, voor mij ligt voor een stukje in het anders, een andere mindset rond wat men over heel het economisch gebeuren. Ik denk dat is één punt. En blijkbaar heeft men daar ook wel een helpende hand voor nodig om mensen dat duidelijker te maken. Kun je mij duidelijk stellen? Ik denk dat je kunt
alle mogelijke andere systemen bedenken of nieuwe theorieën. En dat is al, denk ik, sinds de eeuwigheid zo. Maar er blijft voor mij een zeer merkwaardig, bijzonder iets waarover de maatschappij uiteindelijk geen standpunt wil nemen in een zeer fundamentele, structurele vorm. En dat gaat, als we het louter over het economische nemen, over het blijven aanvaarden dat men een onbegrensde eigen vermogens kan laten groeien. En ik denk dat, voor mij is dat echt bijzonder merkwaardig dat men daar uiteindelijk over dat essentieel punt niet durft debatteren. Ten meer dat men kan aantonen door een gewone doordachte denkoefening dat quasi bijna al het leed dat we nu kennen, dat het nu voor de planeet, voor de dieren, voor de mensen gaat, als je dat wilt herleiden tot een reden of een basis waarom dat gebeurt, alhoewel dat we allemaal vinden dat het niet zou moeten gebeuren, dat het uiteindelijk altijd terugkomt op het hebzuchtige van een aantal mensen die uiteindelijk nog altijd vrije hand krijgen. En dus ik denk, als we de mindset rond de reden, de functie van de economie niet kunnen resetten, maar dan wel met volwaardige tools die het uitschuivers niet toelaten om het te gaan misbruiken, dan is het de zeer domme cliché woorden van het dweilen met de kraan open. En ik denk dat voor mij echt een essentieel punt is. Oké, dankjewel. Hans, ik kom straks bij jou terug. Maar ik wil eerst even naar Riek gaan, omdat ik Charles het woord mindset heb horen uitspreken. En dat was eigenlijk ook een van de zaken die ik, waaraan ik dacht in de voorbereiding een beetje van dit gesprek. Is het probleem mindset dat Charles schetst rond de inzichten die we hebben over de economie ook niet veel breder? Zit dat niet in elke mens ingebakken, de Olympische gedachte, Citius, Altius, Fortius? En is het dat moet veranderen en kan dat wel veranderen vanuit antropologisch standpunt gezien, Rick? Ja, wel, aan de ene kant ben ik in grote mate akkoord met wat Charles gezegd heeft, maar mijn haren reizen natuurlijk ten berge als ik dan jouw conclusies daaruit hoor. In de zin van, is het niet eigen aan de mens enzovoort? Voorzichtig. Wie is de mens? Hè? Daarom denk ik dat het inderdaad nodig is om in de lijn van Charles, maar om nog veel grondiger na te denken over onze eigen positie. Ik bedoel, de westerse positie dan, van de laatste paar honderd jaar eigenlijk vooral, gestoeld op een, en daar ben ik dan als antropoloog, hè, een cultuur, dus een waardenset, een aantal overtuigingen, tot en met zelfs een zijnsleer, hè, van hoe de mens ten opzichte van de rest van de realiteit zal staan enzovoort, om daar niet zomaar over te vliegen van dit is des mensen, dat is wat wij voortdurend zeggen, maar om goed te beseffen dat des westerse mensen is, slechts. En dat we op ongeveer 300 jaar, je kunt daar iets bij doen, je kunt zeggen 500 jaar, maakt niet uit, maar laten we zeggen 300 jaar, de ontplooiing van het kapitalisme van de laatste paar eeuwen, erin geslaagd zijn om met die mentaliteit, die fundamentele houding van hoe staat de mens tegenover al het andere wat bestaat, op dit moment en voor de volgende generatie, één, misschien twee generaties, het zo ver te krijgen, dat is dus op 300 jaar, hè, dat misschien de mensheid zichzelf de vernieling indraait. En dat is geen spookbeeld meer, dat was 50, 60 jaar geleden was het een beetje dromerij misschien, volgens de meesten. Vandaag krijg je meer en meer toch betrouwbare gegevens en massaal veel betrouwbare gegevens die erop wijzen dat dit geen spookbeeld meer is, maar een vrij harde realiteit die
Allee, voor ons ligt. Nu, wat bedoel ik met heel die uitleg, met heel die klemtoon op antropologie, op cultuur, op lange cultuur? Wel, als u enig contact hebt of wat grondiger begint te lezen en als het enigszins kan te luisteren naar hoe sommige andere culturen, er zijn er wel een heel pak hoor, zeker degenen die nog geen landbouwculturen zijn, en nog geen, dat is onze interpretatie van geschiedenis, het is niet de geschiedenis, dat is slechts onze westerse interpretatie. Hè? Eerst komt de jager, dan de landbouwer, zo zeggen wij. En wie zijn wij natuurlijk? Maar goed, hè? Dat lepelen we al generaties lang in, van zo ontwikkelt de mensheid. Nee, zo ontwikkelen wij. Dat is dat koloniserende waarover Hans het had. Hè? Mm-hmm. We kijken de rest van de wereld zo. En we zijn er zo gewoon geworden dat we denken dat de realiteit zo is. Nee, dat is slechts onze manier van bekijken. Die nu ondertussen letterlijk de mensheid aan het bedreigen is, zeer snel. Nu, wat bedoel ik daarmee? Wel, als u naar sommige andere culturen luistert, of naar verslagen die daarover bestaan ook, hè, dan merkt u dat de houding van er is zoiets als de mens en dan al de rest, de natuur, met daarbij ondergeschikt, denk aan onze eigen geschiedenis, hè, een paar honderd jaar sinds Columbus, discussies over, jammer, die wezens die op ons lijken en die we daar dan vinden, elders, in continenten die we niet kenden, Noord- en Zuid-Amerika bijvoorbeeld, Australië en zo, wat zijn dat voor wezens? Dat zijn natuurvolkeren, oké? Okay? Dat zijn geen volwaardige mensen. Die horen bij dat andere, de natuur. Dat wij, en dat is al heel lang, dat is 3000 jaar lang als u wil, maar dat is ongelooflijk versterkt en gevaarlijk ontwikkeld de laatste 300 jaar, zal ik nu maar zeggen, met ons soort van economie, hè, die inderdaad op winst en op privaat bezit enzovoort gericht is, gaat dit razendsnel naar van, ja, wij zijn de beste, de voorlopers van wat de mens is. En dat andere, de natuur, laat ons zeggen, we de natuurvolken eruit halen, stilletjes aan, maar dat gaat razend, heel langzaam, zoals je weet, hè. Kijk naar racisme enzovoort. Maar goed, de natuur, dat is nog altijd wat wij kunnen gebruiken. Want dat is van een andere orde. Die hebben geen bewustzijn, die hebben geen, noem maar op. Hè. Dus die verticale houding. Er is de mens, denk aan het Adam en Eva verhaal, want dat is uiteindelijk een kristallisatie daarvan, ook hè, al van zeer lang geleden dan. Er is uiteindelijk de mens, die staat een beetje boven al de rest. Die beheert, die gebruikt, al of niet verstandig, de rest. Die basishouding, die vindt u niet terug, niet bij talloze andere culturen. Mm-hmm. Die ondertussen natuurlijk de nodige klappen gekregen hebben van onze zeer agressieve cultuur. Ja, met kapitalisme zeker. Maar dat wil niet zeggen dat zij ongelijk hadden natuurlijk. Of dat die andere houding, die horizontaal is, van wij zijn geconnecteerd met alles wat bestaat en dat allemaal samen is een voorzichtig te behandelen kwetsbaar evenwichtig systeem, waar mensen fouten maken, maar niet op de grove manier zoals wij nu bezig zijn, hè. Dat is een andere basishouding dan de onze. En ja, dat brengt mee een andere economie ook. Oké? Okay? Dus niet economie is begin en het einde van ons verhaal, dat is slechts middel van enzovoort. Nu, als we zo beginnen redeneren, dan hebben we het natuurlijk in de volgende instantie over van hoe gaan we eruit geraken? Wel, onder andere door dit te bediscussiëren en door kinderen op te voeden in de mogelijkheid tenminste, en dat is nog altijd niet zo, ook niet in gelijk welk kanon, de mogelijkheid dat mensen op een andere manier, horizontaal geconnecteerd met de andere fenomenen in de wereld, samenleven. Misschien heeft alles rechten ook. Misschien heeft de oceaan rechten. Misschien heeft een berg rechten. En niet alleen de mens, hè, zo. Ja. In tegenstelling tot onze visie van de mens, en dat is de enige soeverein en die mag alles gebruiken en god, soms gaat hem een beetje te ver, dat moeten we een beetje bijsturen, niet doen, dat is te weinig. En natuurlijk zul je dan bandieten hebben die, maar dat is te weinig. Je bent al vertrokken op een verkeerd pad. Laat ons nog een stap terugnemen en grondig dat bekijken en niet opnieuw in dezelfde fouten belanden. Dat is mijn insteek rond dat soort vragen.
Oké. Dat is een duidelijk antwoord. Hans, waaraan denk jij als essentieel punt om tot transitie te komen? Hans? Ja, nu ben ik er. Ja, oké. Het belangrijkste, vind ik, is evenwicht. En zoals Riek ook het woordje samen al veel gebruikt heeft, ik wil er toch een keer op wijzen. U sprak daar over sitius, altius, fortius. Ja. Maar de Olympische leuze is in juli 2021 aangevuld met een nieuw woord. Klopt. Communitair. Samen. Dus uiteindelijk is die mindset toch al op dat moment aan het schuiven. Dus samen, en dat is ook een beetje mijn benadering, of de benadering die ik naar voren schuif, dus die multibronnen, evenwicht. Evenwicht tussen de drie grote, volgens mij, krachtbronnen in de maatschappij. En dat is mens, natuur en financieel kapitaal. Die dus voortdurend met elkaar in conflict zijn. Het zij dat er conflicten in die bronnen zijn. Dat zijn eigenlijk de grote bronnen. Waarin eigenlijk mijn idee is ook gebaseerd eigenlijk, als ik een klein beetje meer in detail mag gaan, op de benaderingen, het dubbel boekhouden, waar er eigenlijk één grote machtsbron is. Het dubbel boekhouden is eigenlijk de kern van het kapitalisme. Daar is één grote machtsbron en er wordt maar met die bron rekening gehouden en dat is kapitaal. En uiteindelijk moeten we daar twee bronnen bij steken. Dat is de multibronnen boekhouding. En we moeten dan ook, zeg ik, in essentie komen tot evenwicht tussen de verschillende bronnen in de maatschappij, die uiteindelijk ook evolueert naar één grote vennootschap. En daarvoor heb ik ook meerdere instrumenten. Nu, essentieel vind ik belangrijk systemisch denken. De benadering die er naar voren schuift is ook ergens een denksysteem dat evenwichtige oplossingen aanreikt, waardoor de maatschappij robuuster gaat zijn. En het gaat ook tot... Het spreekt eigenlijk de taal van het kapitaal. Dus in die zin, ik kan eigenlijk, vind ik, aantonen dat de denkbeelden die het kapitalisme momenteel gebruikt, eigenlijk niet juist zijn. En ik wil ze in een overeenstemming brengen met de realiteit. Zijnde het dubbel boekhouden. En ook wil ik de kern van het kapitalisme, die uiteindelijk de maatschappij beheerst, het kapitaal, doen een tegenwicht krijgen door mens en natuur. En eigenlijk meer evenwicht, dus, en ook weer het woordje samen, die dus ook altijd terugkeert eigenlijk. Dus dat is eigenlijk het belangrijkste. Systemisch denken, robuust, evenwichtig, en ook denken waarbij er geen tegenstrijdigheden zijn. Dat is ook wel belangrijk. Dus dat is een beetje mijn essentie. Oké. Dank je wel voor deze vier al zeer mooie inzichten. In wat essentieel is om naar een transitie te gaan. Ik wil even iets opwerpen wat ik wel regelmatig hoor. En zeker nu, na wat Dirk ook al gezegd heeft, van iedereen zei de pandemie zal alles veranderen en we gaan een leven hebben voor en na de pandemie. En dat klopt misschien, maar we zien inderdaad dat de bossen blijven gekapt worden, dat er niet meer geklapt wordt voor het zorgpersoneel. Dan hoor ik regelmatig mensen zeggen, er zal echt iets ergs of nog veel ergers moeten gebeuren voor het gedrag van de mens. Sorry, Rick, maar ik kan het op dit ogenblik niet anders zeggen. Voor het gedrag van de mens zal veranderen. Wat is jullie kijk daarop? Moet er nog een grotere ramp gebeuren? Kan dat voor een nog grotere verandering zorgen? Kunnen we dat vermijden? Is dat noodzakelijk? Ik zou graag jullie mening daarover horen. Dirk? Ja, dankjewel. Ik wil eerst zeggen dat wat Rick heeft gezegd, dat ik dat volledig ondersteun. En wat we kort in ons essay aanhalen, en dat is toch wel heel interessant, is dat uit meer en meer onderzoek blijkt dat de kennissystemen van inheemse volkeren accurater blijken op sommige vlakken dan onze zogezegd superieure westerse kennissystemen. En in het essay verwijs ik naar het onderzoek van Susan Simmert, die heel haar leven onderzoek heeft gedaan naar bossen. En dat is fenomenaal.
Zij wilde als jonge onderzoekster onderzoek doen naar de interactie tussen bomen in een bos. En zij kreeg eigenlijk van haar superieur te horen, dat is eigenlijk niet interessant, je moet je focussen op meer productie. Hoe kunnen we die bomen eigenlijk ondersteunen door meststoffen, door pesticiden, dat ze goed groeien. En zij, doorheen haar leven, en ze heeft dat goed beschreven in het boek De Moederboom, heeft aangetoond dat bomen elkaar met elkaar in verbinding staan door ondergrondse schimmelnetwerken en die elkaar actief communiceren en samenwerken. En dus en zij heeft ook in haar onderzoeksteam mensen die afstammen van inheemse volkeren en zij stelt expliciet dat de dingen die zij door 30, 40 jaar onderzoek ondertussen gepubliceerd in Nature and Science, echt met de meest geavanceerde onderzoekstechnieken, dat zij eigenlijk tot de conclusie komt dat wat de inheemse volkeren al eeuwen, zo niet millennia, zeggen, namelijk dat bomen met elkaar verbonden zijn, dat er moederbomen zijn, grote bomen, oude bomen die voor de andere bomen zorgen, dat dat gewoon klopt. Dus ik denk zeer essentieel in die verandering is kijken en leren van andere kennissystemen, andere perspectieven. Dat lijkt mij, en dus wat Rick heeft gezegd, ik omschrijf dat als volgt, we hebben nood aan een tweede moderniteit. Uiteraard zijn er uit onze moderne samenleving zitten daar heel goede dingen in. Het rechtssysteem, zoals we vandaag discussiëren, het open publieke debat, onderwijs gaat maar verder. Maar die dominante kijk op al de rest van de wereld, op alle andere volkeren, op de natuur, als we die niet veranderen, dan gaan we inderdaad nog veel catastrofes krijgen. En eigenlijk heeft, wat betreft de essentie van die kijk, eigenlijk heeft de voormalige minister voor of tegen het leefmilieu, dat mag je kiezen, Jokke Schouwvliegen, heel goed samengevat, 400 jaar westerse kijk. Ze zei op een bepaald moment, een boom, dat dient toch om te kappen. En dus, als je met die blik kijkt naar een bos, dan zie je alleen hout. Als je kijkt met de ogen van een bosecoloog, dan zie je ontelbare complexiteit, verbindingen, levensvormen en zo verder. Zie je zorg, bomen die zorgen voor elkaar en zo verder. Wat betreft dan de vraag, moeten er meer rampen zijn? Ik heb het eigenlijk wel moeilijk met die vraag, omdat de rampen al bezig zijn. En we zien ze niet genoeg, of we zijn er niet genoeg van op de hoogte? Ik heb absoluut, ik denk dat het ook een beetje een probleem is in de pers, maar in heel wat Afrikaanse landen, Midden-Oosten, het is gewoon, ondertussen het klimaat is daar zo heet en zo droog geworden, dat daar gewoon geen landbouw meer te doen valt. Dat de cijfers over toekomstige klimaatvluchtelingen zijn nauwelijks te vatten. Men spreekt over honderden miljoenen. Dus de ramp is eigenlijk bezig. Ja, want ik denk dat dat ook in heel de discussie rond klimaatbeleid en zo een grote valkuil is. Wat moeten we doen tegen 2050? Wat moeten we doen tegen 2040? En dan geeft ze altijd de idee van, weet je, we gaan een marathon lopen, maar we gaan vooral in de laatste 10 kilometer versnellen. Dan moeten we nu in het begin nog niet zo hard ons best doen. En dus dat is natuurlijk, wat dat betreft, zijn we eigenlijk wel, ik zou dat noemen, aan het slaapwandelen. Ja. Ik denk dat dat de beste samenvatting is. En dus ja, we kunnen enkel hopen dat de rampen die bezig zijn, dat ze ons snel genoeg de ogen gaan openen. Wat het, jammer genoeg dit jaar Pip en Ster. En het is eigenlijk wel ontzettend ontstellend hoe, ik denk, als je dat zou vertellen aan mensen uit Bangladesh, dat die dat eigenlijk een heel normaal verschijnsel zouden vinden, maar dat wij als samenleving daar totaal, maar totaal niet op voorbereid zijn, niet in staat zijn die mensen in verhouding een kleine groep mensen adequaat te helpen. Dus ik denk dat dat echt wel een soort wake-up call moet zijn van wat ons te wachten staat. Oké. Charles, misschien daarover? Ik denk dat het heel erg klopt wat Dirk zegt, dat de rampen eigenlijk bezig zijn, maar dat we er ons niet genoeg van bewust zijn, dat daar de media ook een verantwoordelijkheid in hebben. Wat is jouw kijk daarop? Ja, het is natuurlijk moeilijk om te zeggen wat er moet gebeuren. Ik denk,
Ik weet niet of dat rampen echt de oplossing zijn om de mindset te veranderen. Ik vind dat de mensen, of de mensheid of de maatschappij, moet durven het systeem of alle elementen van het systeem te analyseren, maar niet in een eigen gelijk standpunt te vertrekken. Want dat is ook het grote probleem in al die discussies. Je hebt altijd de mensen, iedereen heeft zijn eigen gelijk, maar men gaat niet naar een gemene noemer of rode draad voor iedereen. Ik denk dat een van de kernpunten, en nogmaals, mijn betoog is, ik denk iedereen heeft wat accenten. Ik ben ervan overtuigd dat als men het statuut van geld, van het gematerialiseerde geld, als men dat niet als maatschappij terug in vraag durft stellen of dat terug te gaan herbekijken, dat je continu met een systeemfout zit die in elke situatie terug de kop zal bovenop steken en in feite wat dat er gebeurd is, terug op een andere manier gaat gebruiken of misbruiken. Voor mij is dat een cruciaal element in de discussie van als we echt een grond in iets willen veranderen, dan moeten we dat systeemfout vanuit de geschiedenis moeten we rectificeren. Want we worden helemaal, ook als kind, als mens, en dat we nu de mens zijn langs de ene kant of de andere kant, maakt niet uit. Maar alles is, we zijn zo geformateerd dat uiteindelijk het statuut van het geld een evidentie is. Maar uiteindelijk is dat nooit de reden geweest of nooit het statuut dat het moest hebben. De economie is gestart, denk ik, als men kijkt naar de stammen, helemaal in het begin. We zijn sociale mensen, we willen samen iets proberen te verbeteren of samen te doen om samen te kunnen leven. En dus, dat is wat men in de economie noemt. We gaan dus acties ondernemen en de ene kan wat beter dit en de andere kan beter wat dat. Dan heeft men ons wijsgemaakt dat uiteindelijk de economie pas enkel kan functioneren als het eigen belang ook zijn rol speelt. Onze goede vriend Adam Smith, die dan zegt, ja, het is niet, moet ik zeggen, vanuit de goede wil van de bakker en de brouwer en de slager dat er eten op tafel komt. Het is ten gevolge van zijn eigen belang. En dat is niet, volgens mij is dat een systeemfout, want ik denk dat niet zo moet zijn. Maar die mindset, die moeten we durven aankaarten en dat is natuurlijk veel, veel breder dan alle praktische dingen die vandaag de dag gebeuren. En dus een ramp, hè, we zien het, we denken, corona, en de wereld kon niet stilstaan en de wereld heeft een tijdje stilgestaan en we zetten de machine terug op start en iedereen begint terug hetzelfde. Er verandert niks in de essentie van hoe dat men kijkt naar de economie. En de economie die gestart is in diensten van de mens, is een doel op zich geworden. En als je dat niet doorbreekt, dan vrees ik ervoor dat wat er ook gebeurt, altijd terug die machine gaat opgestart worden. Oké, we zijn terug in een andere situatie, maar die economie is een doel op zich. Die economie is geen doel op zich, of zou dat niet moeten zijn? Het staat in functie van wat we als mens samen willen doen. En daar ligt, denk ik, een zeer contradictorisch gegeven dat men dat in feite niet wil benoemen of niet wil eventueel zeggen, kijk, ja, dat moeten we misschien eerst aanpakken voordat je de kans krijgt om andere dingen ten gronde te kunnen veranderen. Ja. Dus begint bij de essentie van het probleem en blijft niet plakken in alle gevolgen van het probleem. En dus die essentie van dat probleem, en misschien is het dat nog niet, maar we zouden daar nog verder altijd dieper en dieper moeten kunnen gaan om de fond van de start van de problematiek te kunnen gaan omschrijven en daar in feite eerst korte metten mee maken. Want anders blijf je altijd in die andere systeem. Ik denk dat jullie alle vier eigenlijk wel al ook ondervonden hebben, jij Charles met verisme, Hans met de multibronnende benadering, Rick met zijn uitstekende uiteenzetting over het feit dat we de mens altijd als de westerse mens zien, ook al ondervonden hebben dat het
het aanbrengen van die nieuwe ideeën die jullie vertegenwoordigen, dat dat niet gemakkelijk is en dat dat op, vaak op een muur botst. Is er volgens jullie ergens, ja, hoe noemt men dat, low-hanging fruit of quick wins die kunnen gebeuren, waardoor dat we daar toch als maatschappij daar enigszins anders tegenaan kunnen kijken? Rick? Ja. Ook een boekje tonen, dat pas uit is hier. Humanisme in woelige tijden. Hè? Mijn centraal begrip daar, denk ik, gaat daarover en sluit aan op wat de vorige twee sprekers wilden bespreken, denk ik, maar niet met dezelfde terminologie benoemd hebben. Namelijk, ik denk dat door de roekeloze, maar zeer krachtige, hè, kapitalistische manier om de wereld te koloniseren van de voorbije paar honderd jaar, hè, dat we een impact hebben op dit moment, die zich uit in een aantal natuurlijke fenomenen, zoals de klimaatopwarming, zoals het razendsnel verlies van biodiversiteit, zoals nieuwe structurele ongelijkheid, dat is dan een economisch, sociaal impact, gevolg daarvan, hè. Niet natuurlijk, zal ik maar zeggen. Er zijn er nog zo'n paar, denk ik, maar goed, ik denk een vijftal grote crisissen waar we in beland zijn, die voor een heel groot stuk onze, dan bedoel ik echt de westerse verantwoordelijkheid zijn. Met een enorme explosie, hè, van daadkracht, van geld verdienen, van alles tot markt maken, de wereld rond. Recent is dat ook zoveel mogelijk privatiseren. Dus geen sociale, geen herverdelende maatregelen meer. Solidariteit, dat is allemaal flauw, dat is allemaal van vroeger, zegt men. Hè. Nu is het privaat. En dan zie je dus, als er dan inderdaad een niet voorzien effect is, zoals een klein effect, zoals in Wallonië die overstromingen, dus klimaatkwestie, of een indirect effect van het vernietigen van de biodiversiteit is zeer waarschijnlijk de huidige pandemie waarin we zitten. En de toekomstige, hè, die we letterlijk kunnen voorspellen, die zullen er komen door onze manier van doen. Niet door een of ander godsgericht of zo, maar door onze manier van roekeloos met de dingen om te gaan. Goed, wat bedoel ik er allemaal mee? Wel, een basisidee, denk ik. En volgens mij is het zeer goed om daarvan te vertrekken, om dat echt expliciet te maken, om dat opnieuw te onderwijzen, te voortdurend over te hebben, ook in de pers. En dat gebeurt bijna niet, eigenlijk niet. Een basisidee, denk ik, is dat we nu beland zijn, of dat we het nu willen of niet, en of dat een ongeluk is of niet, dat doet er nu even niet meer toe, hè, in een fundamenteel interdependente wereld. Interdependentie is een basisbegrip dat ik gebruik om uit te leggen waar we, enfin, in wat voor wereld we leven en voor zover ik kan zien, enfin, zullen blijven leven, generaties lang zullen blijven leven. Wat wil dat zeggen? Dat wil zeggen dat om te kunnen overleven, klimaat is misschien het duidelijkste daarvoor, hè, dat we dus met elkaar, maar niet alleen met alle mensen, maar ook met alle andere natuurfenomenen, echt zullen moeten grondig rekening houden. Bij wijze van spreken, het klinkt poëtisch, het klinkt misschien wollig, maar het kan mij niet schelen, zullen moeten luisteren ook naar inderdaad wat de bomen zeggen, naar wat oceanen zeggen, hè, hoe die werken in functie bijvoorbeeld van opwarming. Dat is nu vandaag, hoor je soms van, we hebben ontdekt dat, ja, maar dat is al, allee, zolang de aarde bestaat, tussen aanhalingstekens van, of miljoenen jaren, hebben oceanen al dit soort van verandering van kenmerken, hè, opwarming, op een bepaalde manier omgaan met leven dat uitsterft, dat verandert enzovoort. Maar we willen dat niet weten. Wij denken, dit is amorf, dat is van ons. We pakken dat, we gebruiken dat, dat is economisch goed. Dat heeft geen stem, dat heeft geen waarde op zich. Nee, we leven in een interdependente wereld. We zijn onderling afhankelijk, niet alleen van alle mensen in de wereld op dit moment, maar ook van onze voeding, neem die maar, van onze kleding enzovoort. Maar ook van talloze natuurfenomenen die dus in onze westerse opvatting niet meespraken, hè, die aan ons ondergeschikt waren en zo. We zijn daar onderling afhankelijk aan in geworden. We zitten in zo'n wereld. Dat betekent
En dat is inderdaad in het hart van het kapitalisme, als u wil. Dat betekent dat als je zoiets hebt als algemeen belang, een term die niet meer gebruikt wordt, hè, die ook weggezet is samen met solidariteit als oud spul enzovoort, wel, uw eigen belang op dit moment is het algemeen belang in een interdependente wereld. Uw eigen belang voor morgen, voor overmorgen, voor uw kinderen, komt erop neer dat als u geen rekening houdt met het algemeen belang, met het overleven van alles, van iedereen, in een, niet eenvoudig, maar goed, in een evenwicht, hè, dan zult u in uw eigen belang bedrogen zijn, ten onder gaan. Vergeet het dat je een eigen belang kunt hebben, los van de rest. Dat is inderdaad, Adam Smith en consorten, dat is een tijdje krachtig geweest om ons als prima geëquipeerde rovers, hè, min of meer rationele rovers, onze gang te laten gaan. Maar nu krijgen we dat dus onvoorstelbaar krachtig terug in ons gezicht en van de hele mensheid. Het algemeen belang is ons eigen belang. Het is beter dat we daar beginnen bewust worden en dat we stoppen met te denken dat er zoiets is als ik mag kiezen voor mijn, ik heb de vrijheid persoonlijk en ik weet niet wat om dit of dat te doen. Dit is voorbij. Dat is een zeer fundamenteel gegeven, denk ik, in de context waarin we nu leven, die we voor een stuk dus zelf veroorzaakt hebben. Maar je moet dat zo zeggen, je moet dat zo bediscussiëren. En iedereen die daar nog afkomt met het idee, jammer, op mijn vrijheid, en dat is in de grondwet, is voorzien dat, sorry, die grondwetten dateren uit een tijd dat we dachten dat we overal boven stonden en konden pakken voor ons eigen belang, wat we maar wilden. Dit haalt de zaak, dat wil zeggen onze eigen overleving, allemaal samen, met een groot deel van de soorten die op deze aarde leven, hè, onderuit. Zeker. Dat, dus, dat is een fundamenteel ander verhaal dan we gewoon zijn van te horen. Volstaat het dan om dat te kunnen vertellen, om te zeggen van daarmee gaat de transitie van start kunnen gaan en doorgaan? Wel, om te beginnen kun je dan inderdaad al politiek en juridisch onder andere, beginnen redeneren over, kijk, eigenbelang. Dat moeten we dus op een of andere manier sanctioneren. Dat kan simpelweg niet. Dat is nieuw, hè? Dat is revolutionair, als je zoiets zegt. Nee, dat is niet revolutionair. Dat is voor verdomme uw eigen overleving. Uw eigen overleving en die van anderen, want het is verbonden. Dat is een soort inzicht dat eigenlijk nooit geweest is. Wij deden maar voort, want we wisten het best. En de anderen moesten dan beginnen denken zoals wij. En dan weten we het allemaal samen het best. En nu zien we dat, we zijn nog niet zo ver, gelukkig, dat de anderen denken zoals wij. Alleen volledig denken zoals wij. Maar nu zien we dat we de zaken totaal de verdoemenis indraaien. Door onder andere dat eigenbelang, natuurlijk vastgelegd, lees Piketty. Vooral zijn ideologie, hè, dat tweede massaal volume daar. Vanaf het begin van kapitalisme, vanaf verlichtingsdenken enzovoort, hè, met gebruik van die kapitalistische waarden natuurlijk, zie je dat privébezit, ja, bij wijze van spreken heilig geworden is. Dat sluit eigenlijk aan bij wat Charles zegt over Ferry. Ja. Piketty doet hier nauwkeurig aan van, kijk, nooit of nooit is er een revolutie, parlement, democratie, noem maar op, hè, geweest die het privébezit nog maar op een of andere manier serieus aangepakt heeft, gecontroleerd heeft. Dat is toch hallucinant als je dat leest. En dat is geen schotschrift, hè? Dat is een zeer grondige, nauwkeurige historische analyse, waarbij je per land, Amerika uiteraard, maar ook Frankrijk enzovoort, nagaan. Kijk, privébezit is altijd een voorwaarde geweest om te mogen meespelen, om volle recht te hebben. En eigenlijk het fundament van recht. Wel, daar moeten we vanaf. Dat idee van eigenbelang heeft meer dan zijn tijd gehad en heeft dus veroorzaakt op dit moment rampen. En het algemeen belang moet in de plaats komen. Dat is niet gemakkelijk hoor, maar dat is echt fundamenteel, dat soort inzicht. En ik denk dat je dit wil reageren, ja? Ja, ik zou er graag op aansluiten. Ik ben het helemaal eens met Rick en ik denk dus dat we dringend ons juridisch systeem moeten veranderen in de zin van, er zijn altijd in elke samenleving zijn er markten geweest waarin we goederen
verwisselden, verhandelden. Maar wij leven niet meer in een samenleving met markten, we leven in een marktsamenleving. Mm-hmm. Dus de wetten van de markt bepalen hoe de samenleving moet functioneren. En verschillende denkers, onder andere Kate Raworth, in haar boek De Donut Economie, tonen heel goed aan hoe dat eigenlijk alle fundamentele veronderstellingen van de neoclassieke economie, hè, die op elke universiteit nog worden onderwezen, dat die totaal losstaan van de realiteit. Eigenlijk zitten we hier met een onderwijssysteem, worden vandaag de dag nog steeds de meeste studenten economie onderwezen in een totaal achtergehaald theoretisch kader dat geen band heeft met de realiteit. Het idee dat markten het meest efficiënte middel zijn om schaarste te organiseren en ga zo maar verder, omdat de mens een homo economicus zou zijn, is allemaal gedateerd, is allemaal ook door ander wetenschappelijk onderzoek onderuitgehaald. Dus wat we dringend, wat een essentiële opdracht is voor die transitie, is terug bepalen als democratie, wat is de rijkwijde van markten en waar gaan we ze begrenzen? Gaan we toelaten dat we verzorgingsinstellingen, heel concreet, coronacrisis, Franse investeringsgroepen die op de beurs zitten, kopen bij ons rusthuizen op? Om dan via zogezegd geheime managementvergoedingen daar waarde, financiële waarde uit te halen. Aanvaarden we dat of aanvaarden we dat niet? Dat is heel eenvoudig te regelen juridisch. Hetzelfde met onderwijs. Aanvaarden we de verdere commercialisering van het onderwijs of niet? Tweede punt daarbij is, het gaat niet alleen over grenzen stellen aan markten. Zoals gezegd, ik ben niet tegen markten, maar markten moeten gereguleerd zijn, ingebed in de samenleving. Tweede, wat we vergeten, is dat er naast markt en overheid, we hebben een stukje de overheid terug ontdekt met de coronacrisis, is een derde manier van ons te organiseren, dat is de zelforganisatie van mensen. Mm-hmm. In collectieven, in commons. En daar zijn er fantastische dingen bezig, hebben zich ontwikkeld. Alleen hebben die ook daar is een ander juridisch kader essentieel. We hebben eigenlijk in Europa een soort grondwet, maar we hebben die dat zo niet mogen noemen. We hebben eigenlijk een grondwet die marktdenken prioritair stelt, bevoordeelt. We hebben dus minstens op Europees vlak een andere grondwet nodig die markten inperkt en vooral zelforganisatie van burgers, denk aan energiecoöperaties en andere, die ondersteunt, die bevordert. En dat kan een katalysator zijn, een enorme hefboom om die economie te doen switchen. Persoonlijk volg ik dus als onderzoeker in Vlaanderen energiecoöperaties. Wat daar is gebeurd op 10, 15 jaar, dat is echt revolutionair. Mm-hmm. 15 jaar geleden was er maar één energiecoöperatie, Ecopower, zo'n pionier uit de jaren 80. Ondertussen heeft elke stad, elke regio een energiecoöperatie, georganiseerd door en voor burgers. Die zijn bezig met grote projecten, die halen miljoenen euro's spaargeld op. En dat is een ik zou zeggen, als je daarnaar kijkt, dan zie je dat er enorme bereidwilligheid is bij veel burgers om mee te werken, als daar de nodige instrumenten en instituties voor zijn. Dus ik denk dat dat essentieel is. Tot slot, dat hangt ermee samen. Onze economie gaat ervan uit, hè, Adam Smith, als iedereen zeg maar, zijn eigen belang nastreeft, worden we met z'n allen beter van. De voorbeelden zijn immens ondertussen, die tonen dat dat niet werkt. Kijk naar de woonmarkt. We hebben de woonmarkt georganiseerd als een markt voor waspoeder. Bijna niemand kan nog, bijna buiten de heel gefortuneerden, geen enkel jongere kan zich nog een huis permitteren. Dat systeem loopt gewoon helemaal vast, helemaal fout. Dus in plaats van te denken dat individuele behoeften, dat we die kunnen laten als een optelsom op een markt laten reguleren en dan zijn we blind voor alle machtsverhoudingen en de impact van financiële investeerders, moeten we eigenlijk onze economie heroriënteren naar wat ze in het Engels noemen onderzoekers provisioning systems. Welke voorzieningssystemen zijn essentieel? Wonen, voedsel, onderwijs. Gaan we die dingen volledig aan de markt overlaten? Of gaan we zeggen van, we gaan die dingen veel meer vanuit de overheid samen met burgers organiseren, zodat iedereen zich in de eerste plaats een woons kan veroorloven en niet, zoals nu nog altijd het geval is, mensen een woonbonus krijgen als ze een derde huis kopen? Je
hebt ook het woord democratie genoemd, Dirk. Hm. En wat je nu zegt, hè, die juridische, juridische bepalingen om dat allemaal te veranderen, daar, ja, dan komen we op politiek vlak eigenlijk. Ik denk dat Charles ook lokaal politiek actief is. Is er eigenlijk wel ruimte in de politiek of is daar voldoende besef van de noodzaak aan die transformatie? Nee, ik denk dat dat ook het grote probleem is van ons politiek systeem. Ons politiek systeem is niet gemaakt om proactief echte visies te gaan uitschrijven, want dat is natuurlijk, dat vraagt veranderingen, dat is natuurlijk niet altijd evident rond de dagdagelijkse stemmingmakerij. Dus nee, ik denk dat moet vanuit een dieper gegeven komen. Nu, ik hoor graag de twee vorige sprekers die dus ook duidelijk zeggen van ja, goed, ergens moet je op een of andere manier bepaalde grenzen aan het buitensporig eigen belang gaan inbedden. Hè. En dus ik denk dat maar dat is een ja, daar zou de maatschappij, de democratie, de burger, als je dat zou aanbrengen om zijn stem daar te kunnen over uitbrengen, je zou verwonderd zijn dat iedereen daar wel kan achterstaan. Hè. Het zijn maar, het is zeer beperkt het aantal mensen die daar niet zouden kunnen in meegaan. Dus dat idee van te zeggen, goed, hoe kan men nog altijd toelaten dat de meerwaarde die gegenereerd wordt binnen een economie, en dat uiteindelijk dan ontspoort in dat de economie ook de woonmarkt beheert of de zorg, hè, dat is een heel mooi voorbeeld. Dus uiteindelijk, hoe absurd kan het zijn dat men dus zelfs dat toelaat, dat een geldmachine wordt. Hè. Stel nu dat je dat kunt blokkeren en mijn utopisch ding is gewoon heel simpel. Dat is van zeggen, stel dat er een aanvaarde vorm van begrenzing van eigen vermogen zou zijn, ja, dan is die incentive ook weggenomen om dat te doen. Hè. Dus ik denk dat dat die mindset moet zijn. Dus zover zou je het moeten kunnen brengen. Want uiteindelijk, nu blijft de incentive nog altijd van voor sommigen van dat eigen belang toch te denken dat die accumulatie toch nog belangrijker is. En hoe kunnen we daar een dat het nu juridisch is of politiek, wat dan ook, hoe kan je die mindset veranderen? Ik denk dat vanuit de basis moet komen. Hè? Dus de politiek is altijd reactief, hè? Is nooit niet proactief. Dus het is inderdaad vanuit de basis dat het moet komen. En dus we moeten tot dat kantelmoment komen dat de mensen zeggen, we zijn dit nu echt wel beu, hè? De massa. Maar dat is blijkbaar zo delicaat, omdat men, als men daarover spreekt, dan denkt men, oei, ik mag niks niet meer hebben. Hè, wat helemaal niet het geval is, want uiteindelijk die dynamiek is heel belangrijk en die moet er zijn. Maar die mag niet enkel maar in functie van zichzelf zijn. En ik denk dat daar ja, een stem moet opkomen vanuit de mensen zelf, die op een bepaald ogenblik dat inzicht moeten hebben en dat in feite niet meer kunnen aanvaarden. Maar als ik heel kort mag, Geert, er is een heel positief voorbeeld wat dat betreft, is Berlijn. In Berlijn zijn de bewoners het helemaal beu. Dat wonen onbetaalbaar is. Is ook dat is een stadstaat, die heeft een linksbestuur, groen-linksbestuur. En dus, interessante evolutie. Eerst had het stadsbestuur enkele jaren geleden beslist om de evolutie van de huurprijs om die te bevriezen. De huurprijs zou niet mogen stijgen. Dat is dan onderuit gehaald door het federale gerechtshof. Die zei dat enkel de federale regering dat mag beslissen. Maar dan, zeer interessant, er zijn recent Duitse verkiezingen geweest. Wat veel minder nieuws is gekomen, is dat er tegelijkertijd met de verkiezing voor het Duitse parlement er ook een referendum was binnen Berlijn, waarbij activisten de nodige handtekening, honderdduizenden handtekeningen hebben verzameld voor dat referendum. En ze hebben eigenlijk gebruik gemaakt van een artikel uit de grondwet, die stipuleert dat de overheid mag onteigenen voor het algemeen belang. En zij hebben gezegd van de woonmarkt is nu helemaal zo in strijd met het algemeen belang, de woonnood is zo hoog, dat wij willen dat de Berlijnse overheid grootgrondbezitters,
mensen, organisaties, bedrijven die veel appartementen bezitten, dat ze die onteigenen. En dat referendum heeft een meerderheid gehaald. Mm-hmm. En dus dat nu is het is nu aan de nieuwe regering, de stadstaatregering, om daar een gevolg aan te geven. Maar dus het is een concreet voorbeeld hoe toont dat het niet gewoon gaat om een leuk debat. En we hopen dat mensen zich dan een keer zouden doen. En ik denk dat steden op vele vlakken daar op dit moment de emancipatorische schaal voor hebben. Daar is echt het debat al jaren op het super, hey, wordt gewoon keihard gevoerd tot en met alle juridische middelen, de democratische middelen, zoals een referendum. En je ziet ook bijvoorbeeld in Amsterdam zijn er woonprotesten geweest. Dus ik denk dat we goed moeten kijken naar wat er gebeurt in sommige steden. Die zouden wel een keer de broedplaatsen kunnen zijn van grotere positieve omwentelingen. Ja, dat bewijst in ieder geval wat Rick daarnet gezegd heeft over algemeen belang. Dat die idee toch niet helemaal uitgestorven is. Ik wil eerst nog even Hans laten reageren op wat Charles gezegd heeft. En dan wil ik terugkomen op wat jij zegt, Dirk, over die sociale protesten. Maar eerst naar Hans. Dus ik zou gewoon willen zeggen, het feit dat de burger zou moeten ergens kunnen interveneren in het systeem. Mijn standpunt is eigenlijk, of visie, dat de maatschappij één groot bedrijf wordt. En eigenlijk zou de burger daarin denkbeeldig aandeelhouder moeten kunnen worden. En daar heb ik een nieuw woord voor ontworpen en dat noemt SOS, eigenlijk een beetje, een beetje schuttingtaal, maar dan nog. Dat is eigenlijk de afkorting van Share of Society. En dat is eigenlijk een universeel woord. En aan de hand, dat is onmiddellijk, iedereen begrijpt dat. En daardoor, dat zou toekomen aan burgers, maar ook aan vennootschappen, al of niet. Maar eigenlijk zouden de burgers zich daarmee kunnen verenigen over de landsgrenzen heen eigenlijk. En zo wegen op het beleid. Dat is eigenlijk een heel andere benadering dan de huidige, ten opzichte van de huidige stem, waarbij eigenlijk de burger verdeeld is over de verschillende partijen. En ik denk dat een handig instrument zou zijn om eigenlijk toch wel een zekere disruptie teweeg te brengen. Vooral omdat ik het ook zou naar voren schuiven voor vennootschappen. Nu, vennootschappen, dat is iets waar ik veel mee geconfronteerd word. Eigenlijk is dat een beetje het instrument van het financieel kapitaal waarop haar macht is gebaseerd. En vennootschappen zijn onder andere de instrumenten waarbij die dus altijd gebruikt worden in de leaks die we kennen. Het zijn altijd via vennootschappen dat men zich kan verbergen. En mijn standpunt is eigenlijk, misschien een beetje afwijken van de democratie, maar in het algemeen, vennootschappen zouden bepaalde vennootschappen gevestigd in belastingparadijzen, transitvennootschappen, schermvennootschappen, die zouden eigenlijk in de geest van transparantie gewoon niet meer toegelaten worden tot de rechtsorde. En het zijn juist die hefbomen die het kapitaal gebruikt om wereldwijd te investeren en dus tot daartoe mijn interventie. Dank je. Oké. Dirk had het over wat in steden gebeurt, ook over het feit dat burgers zelf dingen kunnen organiseren. Een andere zaak is natuurlijk, of iets dat daarbij aansluit, is dat we zien dat een groeiend aantal superrijken geen belastingen betaalt omwille van de fiscale spitstechnologie. En een groeiend aantal armen, Rick had het ook al over Piketty en over de toename van de ongelijkheid, ook geen belastingen betaalt. Waardoor dat er een grotere, al maar grotere druk komt op de middenklasse die eigenlijk voor alles moet opdraaien. Iets dat ook zou kunnen vermeden worden, denk ik, als het verisme van Charles ingang zou kunnen vinden. Maar die al maar toenemende druk op de middenklasse of op de onderste rand daarvan, wat we zien met de hele hesjes in Frankrijk, kan dat leiden tot een, wat we dan een revolutie zouden kunnen noemen, en kan dat een hefboom zijn naar transitie, Rick? Oh. Ja, ik denk dat we, enfin, wat onze streken betreft opnieuw, want ik denk dat je niet over de hele wereld zomaar in één woord of in één lijn kunt spreken, hoor. Uiteraard. We blijven dat veel te veel doen.
Bijvoorbeeld wat er in Latijns-Amerika aan het ontwikkelen is, lijkt mij in de lijn van die, voor wat hen betreft, oude mentaliteit rond commons. Hè. Die was er al zeer lang. Wij noemen dat nu commons, maar eigenlijk is dat heel sterk bij hen, ja, bijna intrinsiek. Hè. Dat is een deel van hun geschiedenis. Van voor de tijd van de kolonisatie trouwens al, maar goed. Nu, ik weet niet of ja... Dus ik weet niet of het van ons zal komen, eerst en vooral, van het Westen zal komen, nu, grondige nieuwe ideeën enzovoort. We zijn degene die... Maar misschien geen nieuwe ideeën, maar gewoon vanuit, ja, vanuit het feit dat zoveel mensen het steeds moeilijker krijgen, dat daar iets losbarst. Ja, maar dan nog, je hebt, denk ik toch, maar goed, en dan ben ik weer een beetje een antropoloog, hè. Ik denk dat je een verhalen, wervende verhalen nodig hebt om niet gewoon chaos te krijgen dan. Hè? Als je veel mensen hebt die eruit vallen en die niet meer weten van welk hout pijlen maken, als je massale migratie krijgt die inderdaad te verwachten is door de klimaatopwarming, en dat gaat niet over 1 of 2 miljoen, dat gaat inderdaad over tientallen, misschien honderden miljoenen, die gaan wegtrekken uit streken waar het ja, simpelweg niet leefbaar is. Allee, ik bedoel, als het gedurende een week, laat staan, meer dan dat, 14 dagen, de temperatuur niet zakt onder de 40 graden, dan stikt je als mens. In India zijn er een paar streken, waar dus een streek van ongeveer 300 miljoen mensen, dat is van Ipperseele die daarover schrijft bijvoorbeeld, waar we weten dat de voorbije jaren er steeds een dag bij komt, bij die temperatuur die niet zakt onder de 40 graden. Oké, 300 miljoen Indiërs in een grote delta daar. Ja, die mensen gaan niet allemaal stikken, hè, als er enigszins op aankomt. Hè. Die gaan beginnen voyageren, beginnen migreren, dat is nogal evident. Ja. En dat gaat niet over een paar honderden of duizenden die de Middellandse Zee oversteken, dat gaat hem dus over massa's. Door ons grotendeels veroorzaakt. Hè? We mogen dat echt niet onderschatten, wat onze impact, wat onze verantwoordelijkheid daarin is. Dus nu, of wij dan hier tot een soort reddende opstand gaan komen, ik vrees voorlopig van niet. Want we zijn dus een beetje in slaap gesust in die liberale, neoliberale mentaliteit van als je maar werkt en als je maar wilt, het komt van op jezelf komt het aan. Hè, zo. Als jij maar wilt en werkt, dan kom je er wel en dan heb je het goed enzovoort. Het zijn die anderen die niet willen, hè, die bovendien een verkeerde taal hadden of zoiets van thuis uit enzovoort. En ja, daar moeten we vanaf. Hè. Bouwen een muur rond Europa en dan komt het allemaal goed. Dat is dus reine fictie, dat is volksbedrog, al wat je maar wil. Maar in die mentaliteit leven we wel. Kijk naar wat er gebeurt bij verkiezingen. De ene na de ander, de voorbije 10 jaar, de voorbije 20 jaar. Kijk naar wat er nu te gebeuren staat in Frankrijk. Ja, kijk naar wat er in Nederland gebeurd is. Dat soort stem is de eerste reactie, hè, van terug naar onze fictieve, vermeende, vroegere identiteit. Want dan waren we goed hier op ons eigen. Dat is dus van de pot gerukt van kan niet meer, maar dat marcheert. Dus vanuit die groepen en vanuit die tegenstelling tussen die groepen of delen van maatschappij, van een gemeenschap, gaat de vernieuwing niet komen, vrees ik. Tenzij je die groepen in een wervend verhaal, en dan moet ik zeggen, je moet zo diep mogelijk beginnen over dat algemeen belang dat niet te ontwijken is, dat uw belang is, zo. En dat moet in onderwijs, dat moet in de pers, dat moet in de media enzovoort. Maar men heeft het daar niet over, hè. Men heeft het over terug naar normaal. Dus de absolute abnormale mentaliteit die we hadden om de wereld te roven, van voor de pandemie, dan moeten we terug naar, want dat was normaal, zegt men nu bijna elke dag. Ik bedoel, dit soort dingen. Begrijpt u? Niet alle media, Rick. Wij met Restory bijvoorbeeld zeggen dat helemaal niet. En, ik heb vandaag een heel goed gesprek gehad met een Franse nieuw medium ook, dat eigenlijk helemaal hetzelfde gedachtegoed uitdraagt als Restory. Die heet een L'ADN. Het is wel overal toch een beetje aan het leven. Ja, akkoord. Wat er ook leeft, en daar hebben wij dus dat opiniestuk samen met Hans over geschreven, dat in Knak en in de Morgen is verschenen.
Enfin, ik zie nu net binnenkomen dat het in de morgen zal staan. Ik weet niet of het in de krant van vandaag is of in de krant van morgen. Ook over de novemberverklaring. En we zijn daar eigenlijk in gestart met het melden van de trend die toch blijkbaar in de Verenigde Staten aan de gang is rond de Great Resignation. Dat heel veel mensen gewoon opstappen uit hun job als een soort moderne vorm van protest. Waarin ze zeggen, we gaan beter voor onszelf kunnen zorgen. Als we het zelf doen, of als we ons organiseren in kleine groepjes, dan dat we voort blijven meedraaien in dit systeem. Ik weet niet of dat ook een vorm van geweldloos protest dan zou kunnen zijn, of van een geweldloze revolutie. Nu, los daarvan, in ons opiniestuk, opperde Hans, Klaus, ook het idee, naar aanleiding ook denk ik van wat in het vorige debat dat we gedaan hebben, hadden we het een aantal keer over de essentiële economie en Hans Klaus opperde het idee om eigenlijk, nu dat we dat geleerd hebben uit de pandemie, 2 maanden per jaar een soort economische ramadan in te lassen en onze activiteiten dan te beperken tot de essentiële economie. Ja, je kan zoiets, je kan andere ideeën, zoals bijvoorbeeld, je kan 3 dagen werken, 3 dagen iets anders doen. Hè? Zo. Ja. Dat is perfect allemaal te organiseren hoor, dat is allemaal goed te doen. Maar bedoel, begrijp, de mensen die nu een vaste job hebben en die dikwijls toch ook wel hè, met ademnood moeten zien dat ze kunnen blijven meedraaien enzovoort, die gaat je niet zo gemakkelijk winnen hoor, op dit moment. Bedoel, alle initiatieven van onderuit zijn zeer goed hoor, maar ik denk er is een er moet een soort wervend, verbindend verhaal zijn, anders gaat dit niet lukken. Ja. Enfin, dat is mijn aanvoelen. En ik denk dat dat makkelijker is en alleszins al meer ruimte begint te krijgen in sommige andere delen van de wereld. En dan moeten we daar misschien best eerst naar luisteren en aanknoping zoeken enzovoort, eerder dan te doen alsof het allemaal van hier zal komen. Nee, laat ons nu eens samen met... Hè, bijvoorbeeld Latijns-Amerika, bijvoorbeeld. En laten we eens bijvoorbeeld stoppen met het idee van wij de hoogontwikkelde en al de rest is primitief enzovoort. Hè. Ja. Laten we eens zelfs luisteren naar, of kijken naar, die Chinezen, wanneer die aan ontwikkelingshulp tussen aanhalingstekens doen, wat is dat dan? Hè? Waar lopen zij verkeerd? Waar hebben zij misschien positieve dingen? Doe, al dit soort. En dat zit er nog niet in. Hè. Maar ook uit de steden, zoals Dirk daarnet aangeeft. Dirk, kan jij daar nog iets over zeggen? Zeker. Ik denk dat op heel veel verschillende vlakken steden toch wel ingaan tegen dominante ontwikkelingen. En ik wil misschien een voorbeeld geven dat ook even essentieel is. Je hebt het over democratie gehad. Ik was 2 maanden geleden uitgenodigd op het Budapest Forum, georganiseerd door de burgemeester van Budapest. Dus als we zo over Hongarije lezen, of over Polen, of over Turkije, dan lezen we vooral heel slechte dingen in de krant. En die gebeuren uiteraard. De democratie staat er heel sterk onder druk. Maar tegelijkertijd is ondertussen in al die landen een progressieve burgemeester verkozen in de hoofdstad. In Praag, in Budapest trouwens ook. En dan is dat nog iemand die ik persoonlijk wel ken. Ook in Kroatië, in Zagreb. Is er tegen eigenlijk een rechtsmafieuze coalitie in een GroenLinkse burgemeester verkozen een paar maanden geleden. Dus je ziet dat als krachten zich bundelen op niveau van een stad in een heel vijandige omgeving, veel moeilijker werken dan wij ons kunnen voorstellen. Wij zijn al een keer boos, dat pak mensen ons op Twitter belagen, maar dat is toch wel in de landen net iets anders. Dat is tot risico tot gearresteerd worden. Valse beschuldiging krijgen, voor rechtsbanken moeten verschijnen, dan zie je dat zij toch een meerderheid kunnen winnen. En dus dat Budapest Forum was net de start van een netwerk van die progressieve steden in die landen, zoals Hongarije en Turkije. Maar ook op andere vlakken denk ik toch dat je kan stellen dat steden, een aantal progressieve steden, al een visie hebben ontwikkeld hoe ze een transitie kunnen realiseren op een aantal vlakken. Ik woon zelf in Gent, Rick ook. Het valt niet te ontkennen dat op 10 jaar tijd het mobiliteitssysteem in Gent radicaal veranderd is. Het is zeker niet perfect, maar de dominantie van de auto is gebroken.
Een ander voorbeeld. Leuven is heel sterk goed bezig op vlak van een lokaal voedselbeleid. Als je kijkt naar andere landen, ik ken natuurlijk allemaal Kopenhagen, dat op vlak van mobiliteit het heel goed doet. Oslo, de stad die verklaard heeft dat ze het eerst af willen van auto's of fossiele brandstoffen. Dus ik denk dat we nu eigenlijk in een fase zitten waar een aantal koplopersteden over heel Europa een visie hebben en die ook aan het implementeren zijn op niveau van de schaal van het land. En wat we nu nodig hebben, denk ik, is, en dat is nog braakliggend terrein, moeten we daar heel nuchter over zijn, is er op dit moment eigenlijk geen visie voor de transitie voor landelijke en post-industriële zones. Ja. En dat verklaart ook het succes of de opkomst van de gele hesjes. Ja. Rechts en de gele hesjes. Ook Boris Johnson heeft gewonnen, omdat een aantal streken in het noorden dat klassiek industriële zones waren. Alle fabrieken zijn daar dicht. Dat zijn post-industriële woestijnen. Die hebben allemaal voor Boris Johnson gestemd. Dus we moeten dringend, denk ik ook, en dat is een grote opdracht ook voor de universiteiten. Het verhaal van de steden is goed. Ik vertel het graag, maar meer en meer krijg ik ook het inzicht van, we moeten dus een visie ontwikkelen hoe dat we die mensen buiten de grote steden een verhaal kunnen brengen waarbij ze een goed leven kunnen hebben in de toekomst. Als we doorheen die transitie gaan, want zoals Rick zegt, van en ook Pep en Ster heeft dat aangetoond, niets doen is het slechtste en zal onze duurste te staan. Dus we moeten ingrijpen op een aantal zaken. Alleen is het duidelijk dat, en die gele hesjes in Frankrijk hebben dat getoond, je moet mensen een alternatief bieden. Mensen willen geen eigen auto, mensen willen op hun werk geraken. Mensen willen niet per se een eigen huis, mensen willen betaalbaar wonen. En het is op die verzuchtingen dat we een soort grondrechten in combinatie met ecologische transitie moeten realiseren. Ik denk dan onder andere ook daar, de nieuwe Duitse regering, ik denk dat we daar heel goed naar moeten kijken. Die gaan zeker fouten maken, maar ik denk dat die nieuwe Duitse regering op een aantal vlakken het wel heel duidelijk doorgeeft. Het wordt een klimaatregering. Er komt een ministerie Klimaat en Economie in de hand van één minister. Er komt een minister specifiek voor bouwen en wonen. 400.000 woningen erbij, omdat ze beseffen dat de woonnood niet te houden is. Dus ik denk dat dit soort voorbeelden toch wel richtinggevend kunnen zijn. Ik zie dat het ondertussen 8:50 geworden is. Ik zie dat er ook heel veel vragen of reacties binnengekomen zijn op de chat. En daarom zou ik eigenlijk aan jullie alle vier nog een slotvraagje willen stellen. Een heel eenvoudige slotvraag. Zijn jullie hoopvol voor de toekomst, Hans? Ja, maar ik denk dat we, als we een bestaande evolutie die er nu sluimerend aanwezig is, kunnen versnellen, is er toch wat hoop. En wat bedoel ik daarmee? Er zijn eigenlijk een aantal, zonder dat mensen dat eigenlijk al opgemerkt hebben, grote boekhoudkundige beginselen aan het sluimeren in de maatschappij. En ik vind, die zouden juridisch moeten kunnen afdwingbaar worden. En ik ga ze alle vier opnoemen. Duurzaamheid, transparantie, true and fair view en voorzichtigheid. Dus eigenlijk ben ik meer voor hogere normen vastleggen, juridisch verankeren en eigenlijk dat hierdoor ze afdwingbaar maken. Want momenteel leven we eigenlijk in een maatschappij waar er eigenlijk geen echte hogere normen zijn, of veel te weinig. Dus ik zou dat zeggen in mijn benadering, er moeten eigenlijk nieuwe statuten komen, die eigenlijk boven de huidige monokapitaalmaatschappij komen. Dus, en heb je er hoop op dat dit kan gerealiseerd worden? Ik probeer mijn verhaal zoveel mogelijk te delen eigenlijk. Maar ik zeg het is een sluimerende evolutie. Uiteindelijk is het maar het gewoon in rechtsregels schieten van iets die eigenlijk momenteel al aanwezig is eigenlijk. Dus ja, het is er eigenlijk al. Het is geen revolutie, maar een versnelling van een evolutie. Dus uiteindelijk, als die hogere normen er zouden zijn, is er geen enkele mogelijkheid om er onderuit te komen. En het zijn eigenlijk normen die de bedoeling, die eigenlijk zorgen voor evenwicht. En die alleen maar positief zijn eigenlijk. Dus ik ben positief. Ik denk dat er toch een weg is of een verhaal mogelijk. En ook ik heb dan ook nog andere voorstellen, multibronnen, boekhouding.
die ik uiteenzet in de blog van het Humanistisch Verbond. Het aandeel, de multibronnen, de scheiding der bronnen. Eigenlijk ben ik eigenlijk voorstander van eigenlijk een nieuwe rechtsorde zelfs, die boven ten vervanging komt van de huidige monokapitaalrechtsorde. Dus eigenlijk is dat wel vrij disruptief. Maar ik ben voor de juridische weg. Gelijk dat, gelijk dat ding zegt Kate Raybert. If you want to change the world, you need to change the law. Oké, dank u. Charles, ben jij hoopvol voor de toekomst? Principieel sowieso, ja. Ik denk dat je altijd hoopvol moet zijn. Ik denk dat er ook een bewustwording meer en meer komt. We zien toch dat er heel veel mensen toch zaken in vraag stellen. Dus dat zal toch wel zijn gevolgen geven. Maar inderdaad, het zijn toch nog heel veel druppeltjes. En ja, ik ben wel hoopvol, maar ik vind dat het allemaal te lang duurt. Ik ben ook altijd een beetje ongeduldig. Het moet vooruit gaan. Wat dat nogmaals mij een beetje stoort, dat is dat volgens mij een aantal evidenties het allemaal zouden kunnen versnellen. En daar vind ik het soms moeilijk dat men... Ja, dat zo moeilijk is om te bereiken. Maar ik ben ervan overtuigd dat sowieso de mensen... moet zich aanpassen, zal zich aanpassen. Hoe dat gaat zijn, weet ik niet. Het moet verbeteren, het zal verbeteren. Trouwens, heel de evolutie is altijd in die richting gegaan. Maar het is wel een voor 12, denk ik. Oké. Rick, ben jij hoopvol voor de toekomst? Ja, zoals Charles zegt, je moet dus natuurlijk hoopvol zijn, dat is juist. Ik denk wel dat men zich zeer bewust moet zijn van een aantal punten waarop het grondig, structureel fout zit, fout gemaakt is in de loop van de tijd, waarop je met instituten, bijvoorbeeld het onderwijs, bijvoorbeeld de media, bijvoorbeeld de representatieve democratie die we kennen, als enige vorm, hè? Je kiest iemand en die zit er dan 4 jaar en dan 4 jaar later komt dat weer eens langs. Ik bedoel, dit heeft zijn tijd gehad. Het moet directer, er moet meer echt, mensen moeten meer kunnen betrokken worden, moeten meer zeggenschap hebben, moeten op lange termijn kunnen dingen afdwingen enzovoort. Dus dat vergt nogal wat verandering, hoor. Maar wat mij vooral zorgen baart, is dat de verdeelde maatschappij, de gelaagde maatschappij en dus vooral de nogal grote structurele uitsluiting van groepen, dat niet zo gemakkelijk te overkomen is. Maar is er iets dat jou hoop geeft? Ja, jonge mensen beginnen natuurlijk opnieuw en willen van hun leven proberen iets te maken. Ze zijn niet of minder belast, sommigen wel neem ik aan, maar minder belast dan oudere mensen, hè, door wat zij denken dat waardevol was, omdat zij het gedaan hebben, gekozen hebben enzovoort. Dat is goed, hè. Ze zijn in die zin meer open. Je kunt daar meer van verwachten dan van mensen die gesetteld zijn, die natuurlijk dingen beginnen verdedigen enzovoort. Dus dat is altijd hoopvol. Mm-hmm. Maar ik denk dat het toch echt wel nodig is om zelfkritisch, zeer grondig te bekijken van bijvoorbeeld die schisma's in de maatschappij die nu bestaan. Denk maar aan het onderwijs. Die fameuze waterval van het onderwijs. Dat is onvoorstelbaar antidemocratisch verpletterend. Hè? Als je dat niet oplost... dan krijg je dus natuurlijk verschillende snelheden. Dan kun je bepaalde groepen van alles wijsmaken en ongezond houden. Kijk naar de Verenigde Staten. Het aantal mensen dat daar dus... Ik heb natuurlijk daarmee gewerkt, hè, met Indianen en andere zeer laag sociale groepen. De ziektes die je daar hebt, de beperkte levensverwachting die je daar hebt, enzovoort. Begin maar eens met je discours daar. Hè. Dat is dus iets anders natuurlijk. Hè. Dat is een totale manier om in het leven te staan. En hier is niet zo verregaand als bij hen. Zogenaamde democratie van de Verenigde Staten. Hè? Maar die segregatie, zal ik nu maar zeggen, is niet zo structureel hier, maar bestaat ook. Mm-hmm. Ik denk dat we dat echt grondig moeten erkennen, meenemen en proberen dat tegelijkertijd te veranderen. Anders riskeer je oorlogen onderling. Oké, dankjewel. Aanvoelen. Dirk, waaruit kan jij hoop putten voor de toekomst? Wel,
Ik ga eerlijk zijn, dat is een vraag die ik al vele jaren krijg. Het is een soort nieuwe versie. Tot een paar jaar geleden was het ook, ben je optimistisch? Maar mijn antwoord is eigenlijk altijd recent dat Greta Thunberg mij gered heeft van het antwoorden op die vraag. Want zij heeft eigenlijk heel duidelijk gezegd, en ik denk dat het de meest accurate samenvatting is van de situatie waarin we zitten. Our house is on fire. Ons huis staat in brand. En als uw huis in brand staat, ja, dan is niet de kwestie, ben ik optimistisch, ben ik hoopvol? Dat is een call to action. Ja. Dus het, voor mij is het een enorme driver. Dus je kunt zeggen, ja, daaronder zit een soort vorm van hoop, want ik geef het niet op. Maar dus dat besef dat inderdaad, our house is on fire, zoals Schrik ook heeft gezegd, we staan op het punt van een aantal kantelpunten in onze ecologische systemen mee te maken. Dus het is gewoon nu volop alles zeg maar, uit de kast halen. En dat besef motiveert mij enorm. Dus ik ben eigenlijk... ik hoor eigenlijk elk jaar radicaler. Goed. Ja. Dank je wel. Alle vier voor jullie zeer gewaardeerde bijdrage. Ik ga terug het woord geven aan Gert, die ondertussen de chat heeft bekeken en die een beetje geordend heeft. En ja, ik laat het aan hem over om nu daarover de vragen aan jullie te richten. Gert, het woord is aan jou. Ja, dankjewel Geert. Je spreekt over het ordenen van de chat. Dat is een behoorlijk moeilijke taak, vrees ik. Want je zegt van ja, er zijn veel vragen gesteld, maar eigenlijk zijn er niet zoveel vragen gesteld, maar zijn er wel bijzonder veel extra meningen, opinies en dergelijke neergeschreven in de chat. Dus ik denk dat het ook niet echt opportun is om dat allemaal nog eens te gaan herhalen. Wat er toch wel interessant is, is dat hier en daar wel informatie gedeeld wordt. Hè. Onder andere Dirk heeft ook wel een aantal links in de chat gezet. Ik geef eventjes mee aan iedereen, aan de deelnemers, dat de chat ook wordt opgenomen. En wie daarin geïnteresseerd is, kan die teksten van de chat ook wel verkrijgen. Dus ook al die informatie, die kun je eventueel erop nalezen nadien. Ik ga dus gewoon eventjes proberen om te kijken of er inderdaad enkele concrete vragen in de chat zijn. En die zal ik dan meegeven, maar ik ga mij daar wel toe beperken, want ik zeg het, er staat ontzettend veel in de chat vandaag. Het is duidelijk dat het onderwerp de gemoederen toch wel enigszins beroert. In het begin waren er een aantal mensen die eigenlijk verwezen naar de coöperatieve bank Nieuwbier. Ik denk dat de meeste deelnemers die bank eigenlijk wel kennen. Het is een bank die vrij recent is opgericht en die denk ik enkele jaren geleden wel een licentie gekregen heeft. Dus daar zijn een aantal mensen die daar toch wel naar verwijzen en een beetje reclame voor maken. Ik ga dan eens eventjes kijken naar de concrete vragen die er zijn. Een misschien wel interessante vraag van Johan, die vraagt het volgende. Hij vraagt, hebben wij een tabula rasa nodig, alvorens we kunnen beginnen met dat nieuwe verhaal te schrijven, of kunnen we dit nieuwe verhaal parallel naast het huidige falende systeem zich laten ontplooien? Anders gezegd of gesteld, gaat de overgang abrupt zijn of geleidelijk aan? Dat is misschien wel een boeiende vraag. Kunnen we naar een geleidelijke transitie gaan of is het eerst nodig dat het oude systeem in elkaar stort vooraleer we aan een nieuw systeem kunnen beginnen? Ik geef graag het woord aan jullie, wie daar iets wil over zeggen. Ik wil er wel iets over zeggen. Hmm. Ik denk dat het systeem laten instorten is een totaal onwenselijke situatie, omdat je dan heel veel tijd verliest en je de uitkomst niet kent. Ik zou het anders formuleren. En een nieuw systeem zal steeds ontstaan in de schoot van het oude. En dat betekent dat je in die overgangsfase moet leren omgaan met paradoxen, contradicties, spanningen. Maar dat je ervoor moet zorgen dat de kernen van het nieuwe systeem sterker kunnen worden. Dat is een beetje mijn visie op systeemverandering. Maar om het wat samen te vatten,
Stel dat we morgen de macht kunnen overnemen door een revolutie in België, ja, dan zitten we morgen nog met megastallen die stikstof uitstoten, dan zitten we nog met kerncentrales die scheurtjes hebben, dan zitten we nog met files. Dus ik denk in de schoot van het oude zo snel mogelijk het nieuwe opbouwen en het elk jaar laten groeien en krachtiger maken. Dat is kort mijn antwoord. Mm-hmm. Oké. Ja, Hans? Ik ben vooral voor het wegnemen van de excessen eigenlijk in het huidige systeem, voor daarop een stop te zetten. En dat via de juridische weg eigenlijk. Dus grenzen aan het systeem stellen eigenlijk. Momenteel zijn er enorm veel instrumenten beschikbaar voor het kapitaal die hen vrije speelruimte heeft. En ik ben eigenlijk meer voor een soort gecontroleerd kapitalisme dat eigenlijk ook naar voren geschoven wordt door Noam Chomsky, die zei dat het eigenlijk de middenweg is tussen communisme en kapitalisme. En ik dacht in een geschrift van Hans Claus, dat hij het ook geschreven heeft in een brief op zondag. Dus het vrije initiatief blijft nog wel, maar er is nog voeg ik dan aan toe, grenzen erop. Oké, dank u. Misschien ook Rick en Charles toch even laten reageren. Revolutie of evolutie, of alle twee tegelijk? Ja. Maar het ging hem inderdaad over die vraag van hoe gaat de overgang, als er een overgang komt, en dat zal dus op een of andere manier er komen. Dus dat is al een goed uitgangspunt. Hè? We moeten ermee bezig zijn. Het is niet van we stellen dat uit en laat ze maar zeveren daar, die geitenwolle sokkenjongens of zo. Nee, het is bezig. We moeten ageren, dat is juist. Hè? Maar dan heb je inderdaad de keuze van, ofwel laat je alles in de lucht vliegen, bij wijze van spreken. En er zijn zo'n groepen die daar natuurlijk voor gaan. Hè? Vooral bij uiterst rechts, moet ik zeggen. En ik wil het u allemaal niet vertellen. Ik zit als lid van de Raad van Bestuur in de sectorcommissie. Wat daar allemaal gebeurt, ook van weaponizing. Hè? Van gewapende extreem rechts, religieus geïnspireerde groepen, ook in Europa, dat is gruwelijk. En als inderdaad die de zaak op de knieën krijgen, dan heb je dus een onleefbare, gruwelijke wereld. Dus nee, liever niet. Maar dat wil niet zeggen dingen op zijn beloop laten, dat wil inderdaad zeggen van hoe systematisch, hoe grondig enzovoort kan ik naar de meest zinvolle verandering, kan ik daaraan bijdragen. En dat is geen simpele zaak. En ik denk, hoe fundamenteler je daar begint over te denken, hoe beter. Dus niet gewoon maar, voor het woordgebruik dan, een beetje de boekhouding op orde houden, maar echt fundamenteel daarover nadenken. Waarom is privébezit bijvoorbeeld geen goed drijvend principe? Of tot op welk minimaal niveau mag dat een inspirerend of een drijvend principe zijn? En vanaf wanneer niet meer? Waarom is de zogenaamde vrije markt, waarmee men voortdurend schermt, maar ja, wat betekent dat? Hè? Waarom is dit niet iets waar je het moet aan overlaten, het lot van de mensheid? En als dat dan niet is, ja, wat dan wel? Maar echt zo fundamenteel beginnen, denk ik. Niet gewoon van kapitalisme, ja of nee. Dat zijn lege begrippen. Als je die begint in te vullen, concreet te maken, liefst zo fundamenteel mogelijk starten. Want anders ga je alleen maar een beetje bijveilen en dan gaan dus de grote rovers, zal ik nu maar zeggen, toch vrij uit. Dus ja, maar voorzichtig, realistisch te werk gaan. Okay. De rovers niet onderschatten. Bedankt, Rick. Charle? Ja, dit sluit volledig aan bij hoe dat ik het ook denk of zie. Dus het is niet zo dat alles verkeerd is en alles slecht is, hè. Integendeel. Dus we willen niet terug naar de hollen we hebben nog graag licht, hè, als het enzovoort. Hè. Dus nee, ik denk dat de mensheid heeft aangetoond dat men kan samenwerken, dat men vanuit een economisch gebeuren een welvaart kan genereren, maar men moet wel, en ik sluit aan bij Rick, dat is dat men fundamenteel wel keuzes moet gaan maken. En ik denk een van die fundamenten is, ja, hoe ontspoort het? Hè? Dus waarom ontspoort? En dat moet je gaan stuiten, die deur moet dicht. En dus als men blijft toelaten dat de meerwaarde die we samen creëren gewoon wordt geclaimd of gewoon wordt
geclaimd wordt door enkelingen, of dat zij in feite het recht blijven behouden van beslissingen te nemen die pertinent geweten nefast voor mens en planeet of dier zijn, alhoewel dat er perfect een andere keuze, een andere beslissing ook kan genomen worden, maar die misschien iets minder gaat opbrengen. Als we dat blijven toelaten, ja, dan kun je blijven zagen en zagen dat het verkeerd gaat, maar dan lukt het niet. Hè? Dus die fundamenten wel. En dan kun je, denk ik, een zeer relatief zachte transitie gaan, die natuurlijk veel, veel beter moet zijn dan een tabula rasa, want dan is het natuurlijk wat te klein. Dus ik denk dat dat echt de boodschap zou moeten zijn. Als je, het kan perfect, mits het, en de ene noemt het grenzen, de ander noemt het bepaalde fundamenten, ergens een privébezit tot hoever dat het kan gaan. Dat ontneemt niks aan het feit dat het mag, hè, en dat die ambitie, die gezonde ambitie, is nodig om samen dingen te doen en te realiseren. Maar het mag niet een doel op zich zijn, enkel maar voor dat financiële belang. En dat lijkt mij als naïveling relatief eenvoudig. Het is gewoon een afspraak, hè, dat je moet maken. Onder, zoals we duizenden één afspraken maken over alle futiliteiten die er bestaan. Maar over die de essentiële gegeven durft men geen afspraak maken. En dan denk ik dat in feite op een zeer rustige of allee, hoeft niet tabula rasa te zijn, helemaal niet. Oké. Misschien nog een andere fundamentele vraag die daar een beetje bij aansluit. Een vraag van Jean-Paul, die eigenlijk vraagt van wat betekent dit alles als je kijkt naar mogelijke systeemveranderingen? Wat betekent dit eigenlijk voor onszelf individueel, voor ons eigen gedrag? Waar moet je beginnen? Begin je bij het systeem of begin je bij ons als individu? Hoe zien jullie die verhouding tussen het individuele en ja, het collectieve gaan ageren? Iemand? Ja, ik wil er wel eens over zeggen. Ik denk niet dat het zo twee verschillende werelden zijn. Hè? Ik denk wel dat ons dat vooral de laatste 20, 30 jaar aangepraat is. Dat ik, en kijk naar de ICT gadgets die we hebben leren gebruiken, die hebben allemaal één individuele bestemming. Hè? Dat is bizar. Er wordt niet meer verteld, bij wijze van spreken, dus samen. Hè. Maar ik, met mijn gsm of mijn computer, ben uiteindelijk de bestemming van, of denk dat te zijn, van berichten. Er wordt natuurlijk mee gesjoemeld door de grootbezitters, de Googles enzovoort, hè, die mij in groepen zetten enzovoort. Maar die mentaliteit van dat een beetje ontspoort, hyper-individualisme. Weer niet individualisme op zich, maar het hyper-individualisme. En vandaar dus de reactie nu van de antivaxxers en zo, van ik uiteindelijk kies voor, ja maar nee, dat is mijn vrijheid, dat soort aberrant, vernauwd begrip vrijheid, hè? Dit soort van dingen. Dat is allemaal zeer vreemd om te zien, ik vind dat zeer exotisch als ik dat zie gebeuren. Maar goed, we zijn zo, nog niet lang hoor, de laatste 20, 30 jaar zijn we zo groot gebracht. En dat is in functie van die fameuze markt. Nu dat breken, daar bewust over bezig zijn, verhalen beginnen vertellen van bijvoorbeeld, ik geef een heel concreet, maar verschrikkelijk voorbeeld, vind ik persoonlijk. Hè. Een kameraad van mij is verantwoordelijk voor een groot deel van een recyclagewinkel, zo, hè, van een kringloopwinkel. En die zegt, we kunnen dat niet bijhouden. Oudere mensen sterven, die hebben een huisje of een appartementje. En dan de familie belt ons en zegt van, kijk, ja, jullie doen dat, hè. Kunt u het niet komen leeghalen? Want ja, die mensen hebben heel hun leven afbetaald. Alle dingen die ze konden hebben en die ze moesten hebben volgens, hè, enzovoort. En dat wordt dan volgepropt in zo'n huisjes en dan sterven die. En dan blijkt dat allemaal niets waard te zijn, in de betekenis van wat is de waarde van mijn leven als wat ik heb, dat moet bepalen. En die mensen van die kringloopwinkel die zegt van, dat is op de duur lastig hoor, dat je dus met je kamionnetje dan langs moet en hup, weer een huisje leeghalen en wij moeten het toch allemaal weggooien, want het is inderdaad niks waard. Nu, als je zo'n verhalen vertelt de koer, dan gaan de meeste mensen toch, maar dat is echt op dat niveau, hè, in de grote media, in de grote televisies, gaan de meeste mensen toch misschien wel eventjes nadenken, oei, ja, dat is eigenlijk waar, hè? Waarom moeten wij voortdurend dit hebben en dan nog hebben en dan niet enzovoort?
Terwijl Houffon, kijk eens, zit nu al stampvol met dingen die we niet gebruiken. Waarom heeft men ons in die fuik gelokt van dat hebben? Is zoals ik, dat is mijn waarde, is wie ik ben zo. Dat is heel klein, hè? Dat is heel individueel als je wilt. Maar ook dat is nodig als verhaal. Er is een hele wereld die open ligt van bijvoorbeeld verhalen delen, van samen dingen meemaken enzovoort, die ongelooflijk rijk is en die met markt niets, maar dan ook niets te maken heeft. Maar met die waarde van mens, des te meer. Wat is daar mis mee? Waarom vertelt men dat niet meer zo? Of minder alleszins. Ten opzichte van, heb je dat al en ben je al mee, want je moet die nieuwe enzovoort. Dit soort van dingen. Dus daar niet gaan verbieden, dat gaat waarschijnlijk niet helpen. Maar die een andere kant vertellen, van kijk eens op het einde van je leven. Allee, wat was dat nu? Zo'n huisje vol met rommel. En dat was dan de waarde van mijn vader of mijn... Allee, zo. Dus dat is pijnlijk, hè? Maar dat is wel, men heeft ons in dat soort wereld toch wel heel sterk gepusht de voorbije generaties. Enfin. Ja, Dirk, jij wou misschien ook nog even iets zeggen over dat, ja, die individuele verantwoordelijkheid. Het sluit er een stuk bij aan. Ik denk twee zaken. Eén, wat erg dominant is in onze samenleving, is het individualiseren van de verantwoordelijkheid voor collectieve problemen. Dus daar mogen we echt niet in die val mogen we niet trappen. Het zijn collectieve systemen, het zijn bepaalde machtsgroepen die gepusht hebben voor het vrijmaken van de weg voor marktdenken, neoliberalisme. Dat is geen, en je kan niet de verantwoordelijkheid om dat op te lossen leggen bij individuen. Maar dat betekent niet dat we machteloos zijn. En ik denk dus, en kom graag terug op mijn stokpaardje, die commons, die burgerorganisaties, die collectieven, die zijn de laatste 15 jaar zo geboomd, niet alleen op vlak van energie, ook op vlak van voedsel, dus ook op financiële newbie vernoemd. Dus je kan vandaag de dag, als je zegt van ik wil persoonlijk iets doen, kan je onmiddellijk die nieuwe instituties, die kernen van systeemverandering gaan ondersteunen. En dus ik ga een ander verhaal vertellen als Rick. Wat ik al jaren doe, is in plaats van kerstcadeautjes kopen, is eigenlijk aandelen kopen van die nieuwe coöperaties. En die ook een stuk uitdelen. En misschien is dat wel een leuke oproep. Als we nu met z'n allen een paar cadeautjes minder kopen in de supermarkt, maar van al die schitterende initiatieven een paar aandelen en die geven aan mensen die we graag zien, dan gaan die misschien ook kijken, wat krijg ik nu? Maar misschien gaan ze dat ook wel interessant vinden. En ja, misschien het coöperatieve geschenk voor het einde van dit jaar, misschien is dat wel iets heel concreets. Oké, dankjewel. We moeten de tijd in het oog houden. Ik ga nog één vraag stellen als de moderator dat goed vindt. Vraag van Marleen. Ja, en ik zie dat de vragen en de opmerkingen blijven binnenstromen. Er zijn er nog 20 nieuwe, maar die kunnen we helaas allemaal niet meer behandelen. Vraag van Marleen. Wat doen we met de groep van burgers die niet gemotiveerd zijn om aan de transitie deel te nemen? Dat is misschien ook een vraag voor de verklaring, onder andere. Wat denken jullie? Hoe moeten we burgers motiveren? Hoe moeten we burgers sensibiliseren? Met dit soort gesprekken natuurlijk, maar goed. Ja, bewustmaking, zoveel mogelijk via de kunst. Misschien voor Hans Claus. Ja, dank je. Ja, de vraag is hoe je bewust maakt natuurlijk. Hè. Nog iemand? Ja, ik wil een antwoord met een concreet voorbeeld uit Gent. Ondertussen, denk ik al meer dan 15 jaar geleden, waren er een paar opbouwwerkers die tot het idee kwamen van Tilly die een stuk beton braak, men had een fabriek afgebroken, maar daar in het rabot, en daar bleef maar braak liggen en men ging daar stadslandbouw doen. En wat bleek? Dat zonder dat men daar speciale moeite voor deed, bewoners daar rond, van mensen van Turkse origine, eigenlijk spontaan kwamen meedoen. En waarom? Omdat die mensen uit landbouwdorpen kwamen in hun jeugd. Ja. En dat zij dus in staat waren hun kwaliteiten te valoriseren. Ja, en een paar jaar later kreeg dat project, dat eigenlijk opgestart was als een stadslandbouwproject, heeft dat de prijs gekregen van de provincie Oost-Vlaanderen voor het beste interculturele project. Dus ik denk dat we heel sterk moeten betrekken van hoe kunnen we mensen op hun kwaliteiten en hun vaardigheden aanspreken, zodat ze zich mede-eigenaar van die projecten voelen. Ik denk dat dit voor mij is een cruciaal uitgangspunt
En ik denk dat dat is ook een van de redenen waarom Rick heeft ernaar verwezen, maar bijvoorbeeld kringwinkels cruciale labo's zijn in huidige volksbuurten. Wel, een ander concreet ding is dan bijvoorbeeld inderdaad vechten voor openbare ruimte. Hè? Je weet dat die de laatste jaren echt zeer sterk geprivatiseerd zijn, omdat het centrum van de steden bijvoorbeeld, dat is dure grond, dus daar moest nog een building bij, daar moest nog een bank iets zetten enzovoort. Wel, daardoor verdwijnt ontmoetingsruimte, openbare ruimte. Terugvechten voor openbare ruimtes, voor meer groen, liefst ook op die openbare ruimtes. Dat is een fundamenteel iets, want daar ontmoeten mensen elkaar natuurlijk. Naast inderdaad de initiatieven die daar aan gekoppeld worden. Hè. Dat zijn kleine dingen, maar dat zijn zeer fundamentele dingen, want anders vervreemden de mensen van elkaar uiteraard. Oké, goed. Ja, dankjewel. Als ik even naar de tijd kijk, dan denk ik dat het zo stilaan tijd is om dit gesprek af te ronden. Dames en heren, ik wil u alvast, ik wil in eerste instantie de sprekers hartelijk bedanken voor hun boeiende inzichten. Ik wil ook u allen bedanken voor uw aanwezigheid en voor uw aandacht. Ik hoop toch ook dat deze reeks gesprekken u vooral heeft doen nadenken over de manier waarop dat wij met onszelf, met onze economische bedrijvigheden, met onze habitat omgaan en dat u daar samen met ons conclusies uittrekt. Ik zou ook zeggen, volg de organisatoren in hun werk en hun publicaties op de respectievelijke websites en andere media, blogs, sociale media, van het Humanistisch Verbond, van Restory en van de verklaring van 30 november. Wij zien u zeker en vast graag terug volgend jaar, corona of niet, want wij zetten ongetwijfeld onze reeks transitiegesprekken ook verder met aandacht voor thema's die dit jaar nog niet expliciet aan bod gekomen zijn. Ik zou zeggen, gezien de context, blijf gezond, zorg voor uzelf en uw naasten en uw leefomgeving en geniet ondanks alles toch van een hopelijk weldoend einde van alweer een bewogen jaar. En de coda van vanavond die is eens meer voor Hans Claus. Hans? Normaal. We hadden een discussie om hoe dat van economisch systeem zouden kunnen veranderen en uiteindelijk is de basis idee vanavond, het gaat om het veranderen van de mindset. Dat strookt een beetje met de conclusies van de groep die uiteindelijk geland is en heeft in een verklaring van 30 november, die ook een mindset, eigenlijk een verandering van mindset inhoudt, een ander maatschappijbeeld creëert, ook een nieuw verhaal schetst. Hè. Dus die mindset doet mij dan wel weer denken aan Jan Blommaert. Wie zet de mind van wie? Hè? Dus ik denk dat het ook wel een soort strijd is. En een strijd die we moeten beginnen voeren. Want als ik de radio en televisie openzet, dan hoor ik toch nog altijd hoe dat de foute mindset dominant is. En misschien zelfs nog dominanter wordt. Hè? Eigenlijk zouden wij moeten... Ik ga weer een keer een stout idee naar voren schuiven. Zo, hè. Dus de vorige keer had ik het over 2 maanden Ramadan. Hè, dus, hè. Ik zou daar nog kunnen op antwoorden, Rick, want je was daar nogal sceptisch over. Maar dat gaat natuurlijk over meer dan, hè, dan alleen maar de economie wat stiller leggen. Het gaat ook over herbronning, feitelijk, en de mogelijkheid om te herbronnen. Ik zou kunnen teruggaan in de geschiedenis, want hè, vasten en zo, dat is natuurlijk ook niet uitgevonden voor niks. Hè. En het jubeljaar is ook niet uitgevonden voor niks. Dat komt tegemoet aan terug harmonie creëren in onze haastige manier waarop dat we met elkaar omgaan en met de omgeving omgaan. Hè. Maar eigenlijk een ander stout idee zou kunnen zijn feitelijk dat we een anti-reclameblok zouden moeten kunnen inlassen. Hè. Ik zal daar een keer een strijd voor voeren. Een anti-reclameblok. Na de reclame, hè, een anti-reclameblok. Want eigenlijk gaat het in de reclame altijd om winst maken, terwijl dat we hier vanavond allemaal samen gezegd hebben, winst maken is eigenlijk roven. Hè. En eigenlijk zou dat strafbaar moeten gesteld worden, want eigenlijk pak je iets van een ander. Hè. Mocht, dus de persoonlijke winst maken, uiteindelijk als je
iets onderneemt, doe je dat samen met en doe je dat voor iets. Hè. Maar doe je dat eigenlijk niet voor je persoonlijk gewin. Eigenlijk is dat roven, zou dat eigenlijk moeten strafbaar gesteld worden. Hè. Zo zie je hoe dat je dus van een mindset hè, naar acties moet kunnen komen, naar verandering van juridische regels, zoals Hans van Azenbroek stelt. Dus, hè. En ja... Waarom niet zo een keer een guerrilla-waardenoorlog uit ontketenen door dus eigenlijk een anti-reclameblok op te eisen. Hè? Dus nog een paar andere bedenkingen die ik gemaakt heb. Zo. Het deed me een beetje denken. Eigenlijk zouden wij naar het voorbeeld van corona moeten evolueren. Hè? Dus in die zin dat wij ons gedragen als ebola. Hè? Dus eigenlijk een zeer gulzig virus zijn. Hè? En eigenlijk zouden we moeten corona worden. Dat we zeggen dat we leren samenleven hè? Met onze gastheren. Dus zomaar een idee die plots bij me opkwam. Hè? Een klein uitsmijtertje, zeg maar, voor vanavond. Ik heb nog een kleine chat toegevoegd. Hè? En dat gaat over het feit dat u ook de verklaring van 30 november mee kan onderschrijven. En aangezien het toch vandaag 2 jaar verklaring van 30 november is, hè, zal ik u toch een keer voorlezen uit het boek van de verklaring. Hè. Dus naar aloude christelijke gewoonte, Gert. Hè. Dus de verklaring van 30 november. Hè. Dus wij geloven dat onderstaande hervormingen nodig zijn om een samenleving te maken waarin mensen bevrijd worden van de honger naar geld en elkaar en hun omgeving opnieuw kunnen waarderen. Eerste krijtlijn. De economie wordt terug ten dienste gesteld van de mens en de natuur, met een boekhouding waarin de bescherming van de mens en de natuur verankerd wordt. Tweede krijtlijn. De domeinen van gemeenschappelijk belang worden uit de greep van de vrije markt gehouden of gehaald. Onderwijs, zorg, mobiliteit, cultuur, fiscaliteit, communicatie, energie, landbouw en justitie zijn domeinen waar geen winst mag worden nagestreefd. Derde krijtlijn. Zorg, interdependentie, introspectie, beschouwing, humor, liefde en rechtvaardigheid worden boven materiële vooruitgang geplaatst. Vierde krijtlijn. Er wordt bewustzijn gecreëerd voor de grenzen van de materiële en de virtuele groei. Vijfde krijtlijn. De overheid wordt in haar herverdelende rol verantwoordelijk gehouden voor een faire verdeling van de rijkdom en voor het toenaleven van de fundamentele rechten van de mens. En tenslotte, de emancipatie van de mensheid wordt bevorderd door begrippen als werk, productiviteit en vooruitgang te herdenken en te herdefiniëren. Ik denk dat er in die, als we nog een keer naar die verklaring luisteren, dat er heel veel van wat we vanavond gezegd hebben in die verklaring zit. En nu ten oorlog ermee. Dank u wel. Ja. Okay. Dank u wel, Hans. En hiermee gaan we afsluiten. Dank u allemaal. Dank u wel. Dag. Heel dank. Heel fijn om